nadat er mishandelen is. De eigenaar van het beest Juste Jong boeten het stek onder Enninga Buren. De pony wie verwoenen onderhallen. Op het plak lag nek een grutte toeken en een touw dat onder het bloed zit. Maar de bestedokter is bezocht om de pony te redden, maar uiteindelijk is de kar maken om het insliepen te litten. De politie ziet het tjoegen van de mishandeling. Arriva zet tak een week speciale bussen in om mensen van Verskaten plakken in de provincie aan naar de PC in Frensje te brengen. Het gaat om 4 trajecten. De extra bussen vertrekken vanuit Holwert, Watten, Kwanjem en Akrum en rijden via Verskaten plakken naar het Sjoekelaan in Frensje. De PC is dit hier op woensdag 30 juli. Dan het waar, het is een warme dag met een soort zin en een temperatuur van zo'n 26 graden. De wind is matig en vrij krachtig en komt uit noordoostelijke richting. Bakboord voor een Peugeot van Hilkema en Haima. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot pak van onze enorme collecties binnen Alprijs met kwartingstieten opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Big girls, you are beautiful. De Kleerkost in Akrum. Big girls, you are beautiful. Voor de modebewuste vrouw met een maatje meer. Nu uitverkoop. Kijk op kleerkost.nl. Big girls, you are beautiful. Tuinbestraten? Laat u heel goed inspireren en adviseren in de Hego Showtuin. Over bestratingen, tuinhuizen, veranda's, verlichting en nog veel meer. Hego in Hommers bij Sneek heeft heel veel keuze. Kijk zelf maar op hego-bv.nl of kom naar Hego. Hego, heel goed! Wat een hete joert. Gauw aankwolje in zwembad Stiens. Ja! Lekker in het boetenbad. Op een glierbaan. Leuke attracties. En Heid gaat ook mee. Heid? Ja wist, zwembad Stiens is een feest voor de hele familie. Sportcentrumgreen.nl. De enige echte meubelenpromming vind je op Jouwer. Bij Woonvoordeel de Vrede. De mooiste banken, fauteuils, eethoeken, kosten, boksprings en matrassen. Je nou voort mijn kwattingen ontwol 70%. Maar wees er rap bij, want voort is goed. In Woonvoordeel de Vrede, transport bij Zandje op Jouwer. Zwembad Stiens, het zwembad van een hele dijk voort. Sportcentrumgreen.nl. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaaternieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Wiersma Tenten en Partyverhier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Surf op wiersmatenten.nl. Ajo, lekker set. Verder wie de boer, goed en het joer. Het roze volle wien. Varre, maar je broers van de kop. Van scootjevaartochten en orensiegel en groepsevenementen van hier nog meer dagen. Recreatiepark, wettersport en partycentrum De Kuilart in Koudem. Ek voor relatiebeheer, personeels- en familiefeesten. De Kuilart, dat alles mogelijk is. Meer informatie? groepsevenementen.com. Ontjen op De Kuilart in Koudem. Wat zullen we nu weer eens gaan doen? De spoordeelwinkel van NS biedt uitkomst. Wat dacht je van een dagje hard gaan in Walibi Holland? Trein plus bus plus entree voor maar €39. Kijk voor meer inspirerende uitjes op ns.nl/spoordeelwinkel. Waar ga jij naartoe vandaag? Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië al voor €499. Bij Dalstra Reizen doe je het beste uit de bus. De opromming van Lippenwonen is weer een feit. No toplege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gedienden, raambeklaaiing, vlierkleden, laminaat, hout en PVC-vleren om kwattingen al uw mooie geword matvoet. Nou mijn kwattingen voor Holland 75%. Sjog uit de Vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Wat een frisse nu in design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kent de Aygo helemaal aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een oorkleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strikbedaar. Kasten, stoelen, banken, tafels en nog veel meer bij... Meubel Superstore. Meubel Superstore. Dat is rechtstreeks van de fabrikant.
Na de klant. Dat is tot 60% besparen. Meubel Simperston. Grote en superlage prijzen. Kom naar onze showrooms in Lemmer, Drachten en Leeuwarden. Of kijk op meubelsimperston.nl. Joride al 14 een eigo van €129 in de maand bij Tolman, Galema of Strikperda. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kerst ze inleveren bij de Milieustritter of bij de winkeldesk wat Nijskepers. In Leeuwarden kerst ze ook dichtbij kwijt. In de Recycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Sjug op recycle.nl/Leeuwarden. Waar had het grootste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij. En komt de bewenningsconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. Kom, mij Simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels waar deze tiegezinnige Sanusi wasmachine. Mij 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Mijn woonzorg Nederland. Loffelijk wij in Friesland. Was het vannacht te warm in bed? Nieuw van Tempoor. De Breeze matrascollectie die u niet alleen perfect ondersteunt, maar ook zorgt voor een koele nachtrust. Kom nou voor de Tempoor Breeze introductieactie naar Meulen en Waarsma. In Dokkum, Drachten, Ljouwert en Snits. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hilkema en Haima. Het is Simmer in Friesland. Simmer in Friesland. Mooi Harm Wijstra en Diana de Groot. De Langwaterwiel met zijn ondieptes. Een mooie wien en een soort publiek aan de kant. Dat kan maar één ding beschutten. Spektakel! We hebben prachtige beelden bij u op de Dijtelevisie te zien. Dus cameraman René Dijk zit daar in een bakje, in een kraan om de prachtige topshot te maken. En nee, is ik dat we dit hier beelden van de Mar zelf hebben. Dat is prachtig om te zien. En jou ken jouw favoriet aanmoedigen. Dat ken je dwaan toch een Twitter berichtje te sturen met de hashtag Simmer14 en de leukste tweets die er in de familie bij mij daar onder die balken op de televisie. We jaren de woeste pierbal, Geertje de Vries en Jalt de Jong. Zij toch een verslag van de start daar bij Langwaar. Ja, en dan is het nog zo'n beetje 1 minuut 15 om te start. En dan zien we je helemaal heug in. En dat is een kwarthoekje bij de bopperste tonnense dichtmook op het startschip de 7 Wolden. Om daar bakboord voor te komen. En waar doen we dat? Dat doen we dan de hele mannen. Die het schip heel goed en stil is hoort. Maar daar leidt Langwaar ik. En die beschikt hem dan natuurlijk een beetje omhoog te trouwen. Maar Langwaar had justjes wat meer de gong. Dus die valt nog een beetje naar onderen. Maar daaronder leidt dan Grauw. En daaronder leidt de Zuidwesthoeken. Wat zijn. En dan helemaal op het eerste kant wat meer in de midden. Beetje boeten de midden, lezen Drachten, de Jouwer en het Jarreveen. En daar justjes boppen leidt dan Snits. De Lemmer, die het heel achterom gang ziet. Achter zal die dan achter de hele mannen aangaan. Dan is het nog een lietse hele minuut om te start. Lezen we er alle keer nog wel een eind oud. Er is nog niemand die maar de neus op de startlinie leidt. Ze beziek alle keer zo vol mogelijk de gong eruit houden. Nou zie ik het Berend de gong. Berend zie ik de gong, let hem een beetje in onder het zakje. Dan is het nog een 20 seconden. Langwaar. Die nou justjes omhoog het om dat Grauw zei, ik ga wat omhoog, dus je hem met mij. Langwaar, Grauw, let hem nou vallen. Let hem vallen en zie ik het de gong. En dan zie ik het nou, Berend Mink, bij de hele mannen zie ik het gong. En dan lijkt het heel mooi uit te komen, varm je heel mooi bij dit box. En dat is het Scott. En waar je het er dan als eerste hoor, dat is dan Janne Woord, maar helemaal onder bij de lijnen. En Berend Mink geeft je heel mooi bakboord, voet, bij het startskip bij. En wat daaronder leidt dan Grauw, de Zuidwesthoeken en Snits leidt in de midden. En wat dan hierachter, Berend Mink, mijn Lemmer, aansluit, dat is Lemmer. En daarachter draait nou ik Ljouwert. Voet van de stuurboordkant naar het bakboord, maar die maakt er nog een hele lijn naar de startlinie toe. Janne Woord onderin wij start, mij Drachten, die jouw Drachten nog een hele soort smargel in wien. Die liet het bijvoorbeeld stil te lezen daar. Snits keert er ik heen. En dan is Janne Woord al een hele lijn op, daar naar de lege wal toe. En waar is dan Akrem? Ja, Akrem, die lijkt een beetje in de midden. Maar heel onder al die oren zeilen, die kan er ik net bij komen.
dan lijkt het grauw. Lijkt het een beetje vrij in de midden te zien. Maar daar een beetje achter, maar volle heger, lijkt dan Berend Mink. Mij de hele mannen. Huzum docht al een stuurbord. Heel goed waan. En dan zien we Huzum. Ja, die winnen we net al het geweld winnen we die even kwijt. Die zien we stuurbord voortgaan. En Drachten lijkt het ook een heel eind weer om te gaan. Die moest daar even inhouden op al die andere skippen. Die worden wel wij, maar die konden net bij komen. En die lijkt nou ook over de stuurbordsboeg. Maar Huzum, die kan een eerste keer op wij naar de Skasterien. En die ziet het helemaal alleen net de vrijheid op. Want daar is verder totaal net een van de oorenscoetsies. Nou ben ik het de Zuidwesthoeken. Ik uit de middenwei. Mij Akrum, daar ik voor te komen. Janne Woord, die nou bij die onderwal voordraait, die gaat ik terug de wien. Maar daar scoren grauw, schoten met gemak, bakboord van Del. En dan draait ik snits, terug de wien. Maar die zal er ik gewoon achter Del gaan. Ik achter Berend Mink met de hele mannen. En die kan die lange bakboordslag helemaal met die lege bal te houden. Een heel lang aan die kant op. Vaar had er pas stuurbord voor het hoed. Maar hier schoot ik met gemak bakboord voor al die oren skippen Del. Het enige is grauw. Grauw, als hij daar bij die lege wal komt, dan zal die de stuurbord voortmatten. En dan komt die misschien correct even in een situatie. Mij de hele mannen van Berend Mink. Maar dat ligt nog correct even op een wachtje. En in december zit de radio op 200.2 FM. Dit is Omroep Friesland, waar het scootjes hier. Ricky Martin, My She Bangs. Ja, we brekken deze plaat even af, want het is spannend er op de Langwaardewiel. Hier is geld. Wat ik niet eens al vertelde, Berend Mink kan mij een hele lange bakboordslag bij die mooie startlijnen, bij die Boppenwiense startlijnen starten wij. En daar wie grauw bij de wal en die moest voortdraaien. En die kwam vol te lezen, maar die kon nooit stuurbord verdelen. En omdat je dan zat dichterop zitten, maar je dus een heel eind weer om, want Berend lijkt gewoon een heel eind heger. En dat zullen we nou ik bij het Jereveen-baden precies hetzelfde. Mij Ljouwert en de Jouwer, dan maakt ze een heel eind del aan om achter deze bij de Skippendel. Het Jereveen, ik even in de zwierigheden nevens mij. Terug dat ze de piekenval, de gaffelkroenen ze net strak krijgen bovenin. Het tuurt dat honger wat te flapper in bij. Dus dat ging net helemaal goed. Maar wat hier een hele mooie slag hier. Nou, hoe de maar maakt het. Wat het beste hier uit de start komt. Dat is uiteindelijk is dat Berend Mink, Geertje. Ja, dat is Berend Mink. En we zeggen nou ik dat Grauw een protestvlag had. Dat zal dan denk ik misschien komen omdat er zijn het van. Doe jochs met geen ruimte genoeg te bieden wal. Ik vreeg je me dat ouw, maar dat zijn we zien.
letter in een protestkamer. Juist al een aantal protestjes verzeld. De spanning die is nou toch wel staan om te snijden misschien wel wat meer. Er zijn al een aantal meesten die natuurlijk een soort, ja, al een slechte wedstrijd hebben. En je wil zo min mogelijk punten hebben. Nou, dat vecht je ze letter maar uit. We zullen eerst naar het veld. Is er dan nog wat verder onderhoorn? Ja, dan ben er een aantal skippen waarom Huzem. Die natuurlijk volle letter start weer. Wol biedt dat startskip bij. Maar ja, dan kan je maar een kwart slagje daar naar de skaasteringen meidje. En dan is jouw voet al een eind achter. Dan cruisteren nou wol midden oer de maar heen nog. En dan is het een groot cruiserijk, ja? Dan is het weer een heel groot cruiserijk. Dus er zitten een hele protte slagen in, voordat ze bij die bopperste tonnen binnen. Lemmer, die uiteindelijk toch achter Berend Mink wij starten is, liep het hier ik nog net zo raar midden oer de maar heen te skarrelen hier op de Langwaarderwielen. Daarachter zit dan Woords eind. Jenne Woord lijkt er dan weer een heel eind achter, Boyjusjes Heuger. Maar dat hier de strijd nog lang het strijden is, voordat we bij die bopperste tonnen binnen, wielens denk ik wel dat Berend Mink er heel goed bij leidt. De krollen van Gjalt dien je nog meer als het boordje waar hij op zit. Mooie plaatsjes uit Langwaard, twittert Sian Wierda. En Gjalt, die zit ik in uw omroepcam, Diana. Ja, verschate keren zelfs. Ja, voor de smartphone kun je dat downloaden, de app, de omroepcam. En wij doen er direct een spultje mee, hè? Ja, zeker, want wij zijn op zoek naar de ster van de dag. En dat je dan denkt, nou, dat lijkt me wel wat. Hoe kan ik dat worden? Nou, je moet dus de omroepcam downloaden op de mobiele telefoon. En je kunt dan een mooie foto maken met een van de schablonen. En we helpen skaten sterren van de dag aan. Die zetten we dadelijk even op Facebook. En aan het eind van de dag, als je dan ster van de dag binnen, dan kom je even bij u op televisie. Ja, en dan laten we die foto zien en dan zien we wie die foto maken het. Maar ja, je hebt wel een foto-opdracht bij zelfs. We hebben al iemand een zinnenbril gehad, we hebben al iemand geld gehad. Daar moest een muzikale foto van maken worden. En toen hebben wij besloten om het Joortes te doen met uw favoriete waarman. Piet Paulusma. Piet Paulusma, want het is ook mooi waar. Er zijn toch wat leuks, creatiefs met Piet Paulusma. En met wel een beetje met deze temperatuur te krijgen. Ja, dus het maakt met de zinnenwarmte te meidje haar. En Piet zit er verschillende keer in. Maar een verrekijker zit erin. Of dat er die even stevig dus ja, er zit wel wat leuke op die fantasie even. Ja, het moet echt een leuke creatieve foto wezen. En die mag je dan even sturen naar simmer@omroepfriesland.nl. Simmer@omroepfriesland.nl voor die allermooiste foto en die wordt dan ster van de dag. Berend Mink, hij wie goed uit de startblokken en dan zei het al, dit wetter lijkt me vol, maar kinderen het ik volhouden, Gjalt de Jong. Je leidt nog steeds op koppositie. En het is wel zo Lemmer die vlak achter hem staat. Die leidt ik heel goed. Wie zou dat nou ik de hele mannen en Beren dat hij voortdraait. Want die denkt van ik ben dadelijk wel goed bij die tonnen uitkomen. Omdat al die oren skippen nou in één keer toch wel weer vrij tegen hem komen. En dan ben ik gewoon die gaat toch even een slagje in die middenbaan maken. Waar het soms even justjes wat meer wien leidt. Wie zou ik even wat snits leidt. Want die kennen we uiteindelijk net bij waarom vinden. Die leidt eerst toch ik wel wat uit de midden waar lieken wat vrij te komen. Maar die blikt nou dat ik heel dol vertiezen zit in het middenveld. En waar is Langwaarder op het eigen thuiswetter, die vlak bij Berend Mink leidt, ja die leidt ik in die midden van die vloot. En wie zegt het nou ik, dat Snits een heel eind weer om gaat. Ik zei al, ik weet net wat er aan is, maar die gaat een heel eind weer om. En dan maakt er zelfs liek het wel dat er daar achter Huzem aansluiten moet, omdat er zo volle waai aan moest, hoe die van die bakboordskippen die je terug het middenveld kwam, moest er een heel eind weer om. Dus dit liep het wel dat hij nou zuiver achter Huzem aansluiten moet. Berend Mink, dit liep het dat hij nou wat in de tangen komt te zitten tussen de Lemmer. De Lemmer die Justus Heugelij, die van Boppen uitwijk kwam, hier en daar is er dan. Daar is er bij Berend Mink. Berend Mink die wil nou, maar die hele mannen terug de wien heen. Doordat ik. Lemmer doet het correct even jijder. En dan leidt Boppen Berend Mink leidt ik al weg grauw. En dan moeten we bakboord om. We moeten de Boppenwiense tonnen, daar hebben we nog een peerskeepslengtes ouw. Die moeten we bakboord om. Dus dat is 10 klok in. En kan dan Lemmer nou de tonnen wel onrennen. En die net de betier draait. Het spant erom. Maar het lijkt dat er op de ideale lijn toch draait is. Ja, en dan pakt die als eerste nou de Boppenwiense tonnen. Dus die had het zelfs nog weer ompakt. Van Berend Mink mij de hele mannen die het eerst een heel eind lieken eruit te lezen. Dan in één keer door Johan Peer slagen. Albert Visser oer het midden van het water heen. En Jo binnen samen in een van Berend Mink. Die als nou als tweede om een tonnen gaat. En dan grauw mij een rode vlag erin. Die nou als strijder
om een boppenwiese tonnen gaat. En dan, deze treien gaan dan verder lapen. Daar heel die langwaterwielen, dat lange einde onder daar naar langwater, de Marvedel niet onder. En waar komen dan op een vierde plakje? Ja, dat lijkt het Janne Woord te wezen. Dat lijkt het Janne Woord, die nou achter Grauw aansluit, die bij de start wij helemaal onder uitstarten wij is, lijkt eerst helemaal net goed te wezen. Maar soms met die bakboord-stuurboord kwesties, en dan lijkt het hier een heel breed wetter te wezen, lijkt het dan toch ik nog wel heel snel te worden. En dan gaat lang waar, nou als vijfde op het thuiswetter, hier om een boppenwiese tonnen. Echo Beats en Maskenada, lekkere Simmerse deun. Het is dik 20 goed twaan, waarom naar de Langwaterwiel, naar Gjalt de Jong. Ja, en dat zei ik al, Snits moest een heel eind weer om. En die gaat nog maar op in zijn tonnen, maar daar is de Zuidwesthoek. En die lijkt te kniepen, die lijkt met de kop in de wind. Kan die dan de tonnen aanrennen, maar Snits super al een beetje wat omhoog houden. Kan ze dan correct dat gatje in opschieten. Oh, ik weet het net, als ze dit wel hebben. Het lijkt het dat ze misschien wel even op het tonsje zitten. Drachten die daar weer achter zit, die scoot dan nou ik mijn gang omdat ze saai in de wien oplijnen. Scoot er op het del. Nou Geertje, voor mij ben dat de laatste trein, nevens mij of net? Ja, ze zijn alle keer om die bopperste tonnen heen en dan hebben we volgwaarder mooi op een eerste plak. Lemmer en tweede luid, de hele mannen. Treien Grauw, Fjouwer, Jennewoud, 5 Langwaar, 6 wat zijn. Zoon Akrem, 8 Jouren, 9 Jervingen, 10 Ljouwert, 11 Huzem en dan 12 Snits, die dus oer de Zuidwesthoek heen scouden op een 13e plak. En 14e en laatste in dit veld Drachten. De stand van zaken daar op het wetter bij Langwar. Dus even zien wat de stand van zaken is op die merken daar in Bakkenveen. Hij is er wat mooi skippertje in. Hij had de koffie al op. Ja, dat denk ik Ik heb de koffie, ja. Koffie heb ik op nou. Ja. En nou zit ik eigenlijk in een wonderbaarlijke mix van geuren. Dat wil zeggen dat ik heb hem al beschreven dat oer de camping de heerlijke geur van Rikke Fisk waaide. Toen ik op het terras hier. Toen bleef ik nog even langer zitten op dat terras. En ik denk, dit begint knap te stonken hier. Wat is hier aan de hand? Nou, dan zit er dus van die Riktonnen, maar dit viskrien, zit een grote auto van Omer in. En die legen dus gigantische poeden die hier als containers zien voor het smarges van de camping. Die geur van dat smarges, die wint het werkelijk rom. Maar dan ook heel rom van de geur van Rikke Fisk. Want wat stonkt dat allemachtig. En die man die zit daar gewoon wat naar de Sjen. Die denkt, ja, het is wel een spectaculaire gezicht. Zo'n grote kraan op zo'n grote auto van Omer in. Waar die enorme poeden met smarges aankomen. Maar ja, ik roek lekker de reek van Rikke. Dit roekt lekker, hè? Ja, dat roept zeker lekker. Ja, dit roekt dat meest net. Ja, dat meen ik wel. Oh, ja, dat heb ik nog net controleren kennen natuurlijk. Nee, nou, dat ken wel. Wat Rikke trainen ton? Dat eerst eventjes. Dat is Pommen. Pommen? Ja, rode pommen, grauwe pommen hebben we. En we hebben ook nog zalm. En zalm? Ja.
Goeiedag. Ik ben Geert van Omroep Friesland. Waar ben jou? Die ken ik wel, Ja. ja. En jou winnen? Hans en Margrethe Beukers uit Drachten. Hans en Margreet, Utrechten. En die doggen dus in Fisk. Ja, wij nog in Fisk. Professioneel. Dat is een hobby. Hobby. Ja, Oh. aardigheid. Hè? Ja. Geen stroperij, hè? Nee, er is geen stroperij. Nee, zulke zou u? Nee, ja, je moet het altijd even vragen. Want het is altijd tricky in de viskraad zelfs. Wat moet er wel en wat moet er net. Maar je bent dus net een beroepsvisser, maar een hobbyvisser. Ja, ik ben een hobbyvisser. Ja, maar deze heb ik zelf net vangen, hè? Oh, die vang je zelf net? Nee, deze komen van de Noordzee. Hier kom ik net van huis mee. Nee, dat is ik weer. Maar wat is dan de hobby? De hobby is om dat spul te rikken. Daar gaat het om? Ja, dat is de hobby, om het spul te rikken. Hoe kom je jongens aan hobby? Ja, dat is al van misschien 34, 40 jaar waarom dat we daarmee begonnen binnen. En ja, dat is gewoon steeds leuker worden. En nog wat meer tijd voor. Dus we gaan nog net meer aan werk. Dus, wat maakt het zo leuk? Wat is hier zo leuk hoor? Ja, de meesten gewoon dat ze het lekker vinden dat het jouw product is uiteindelijk. En dat wij dat maatje. En als ze daar, ja, ze komen weer om en ze zeggen, nou, het is heerlijk. Ja. Of ik ben nou eventjes een PFV maken. Dat is het grootste compliment wat je krijgt. Ja, precies, en daar genieten we nou het meest van. Dat begrijp ik. Nou, maar nou is dus de vraag, wat is nou het geheim van het goed rikken van poon en van zalm? Nou, dat is niet echt een geheim, hè. Waar rik je gewoon puur alleen nog maar hieken. Aha. En verder is dat we er helemaal niks. En we pikkelen het zelf. Ja. Nou, daar is ook een systeem voor dat we doen. En dat ze goed zouten binnen. Vis maar niet flauw, we zitten er helemaal niks aan. Nou, en ze moeten dus krijgen dat ze ja, om te zoeken binnen. Dat het mals is, dat het gier is. Dat is voor u heel belangrijk. Nou, jongens en famkes, daar in de studio. Je begrijpt natuurlijk al wat ik nou doen zal. Ik zal dat testen en je krijgt letter in de sturing of deze dragsters slagen binnen voor de riktest van de poon. Vervelend werk is het ook, Geert. Vreselijk. Ja, maar iemand moet het wel. Ja, Diane, iemand moet het wel. Ik kan het net helpen. Nee. En daar is Geert tegen geschikt voor. Dus daarom hebben we Geert er kennis sturen. Ja, Broekmeijers kop van jut, jongens, en ik doch het maar in moet. Hey. Die horen we. Nou, even wat oors weer. Met behulp van de feed, het SK Scootjesiel en het verslag van het Omroep Friesland kan ik toch vanaf het kantoor in Rotterdam de wedstrijd vanmiddag volgen. Dat stuurt Leentje Toering, Twitter mij op #Simmerfjettjen. Waarom naar de wedstrijd? Gjalt de Jong. Ja, en dan zullen we fjouwerskip, Jennewoord, Grauwe, Lemmer en de hele mannen. Werd Lemmer als eerste om een boppenwiese tonnengong. Toen de hele mannen, toen Grauw en Jennewoord. Maar Jennewoord, die ziek het binnen terug. Wat lang waar ik die, maar ik weet net waar die helemaal bij komen mat. En we zien ook dat Pieter Meter van Akerum, dat die een heel lijn opsturen mat. Om Berend Mink bij de hele mannen vrij te varen. Maar het Jennewoord, hier de koppositie, wie die onderwiese tonnen oernaam. Want ze zag gewoon de binnenkant van de tonnen en het jouw binnenste skip binnen, dan ga je eerst de rails van draaien. Ze moeten hier alle keer even gijpen. En dan zie ik dat Pieter Meter nou heel het hier gijpt, daarachter leidt wat zijn. En dan zie je even wat Langwaar bloed. Want Langwaar, ik weet net wat voor tactische slag het hier, dat meisjes zo hier oeren haar eigen wetter hinnen. Dat ze toch misschien is dat de kwaadste wij. Maar die lijkt het nou een gotje te vinden. Maar komt dat gotje er dan? Want dan komt Pieter Meter van Akerum, komt je mijn gang aanzokken. Ja, dan weet ik dat dus net. Ken dat wel, dan wordt er alles even op. Ja, en dan is dat een krap gatje. En dan moet Pieter stuurt nou naar onderen ta. Die moet een heel lijn naar onderen ta sturen. Om dan toch Langwaar, Johannes Meter, even de vrije rondte 13 aan. Om deze onderwiese tonnen heen. En dat betekent dan al hartstikke mooi. Ze hebben wel volle meegang. Pieter Meter nou, kan die er dan mee gang onder trok komen of net. Maar dat zou dan beschutten. Dat Langwaar toch nog zijn 5e positie hier houden. Wat even lieken dat het net goed kwam. Maar misschien had het er toch op gok dat het gotje daar krijgt even volle zo. Nou, en dat wie dus ik zag. Maar waar hier een inhaalslag die dat wie dan nou even Jennewoord. Omdat hij het binnenste skip zag. En deze skippen, Jennewoord, Grauw, Lemmer en de hele mannen. Lijn fjouwen dik, Njonke McCoor, opkomend naar deze onderwiese tonneta. En dan achter Langwaar en Pieter van Akerum is dan wat zijn. De Jouwer, het Jereveen. En dan Ljouwert. En dan komen nog een paar orenskippen erachteraan. Und zo'n zoeren, nee, zes sport. En op de eerste rang het Scootjesiel. Omroep Friesland, Simmer in Friesland. The wine beneath the bed, the things we done and
sunset and all the memories that come glancing back to me in my loneliness, standing in the breach, beyond that stretch but out of reach, and consciousness has found me sometimes wondering where you're at. Take me back again, take me back one more time, Spanish Road. The way you pull the gate behind you when you said it ain't too late. Come on, let's swing the town and have a ball tonight. And hoping you'd come through, and many others too, and all the friends we used to have in days gone by. I'm wondering if you'll take me back again, take me back one more time, Spanish Road. And when the lights went out, then no one was about, another country in full bloom. In the room we danced, and many hearts were torn, and when the word went round that everything was wrong and just couldn't be put right, it tore me up, it tore me up, love. The way you held a note, the trembling in your thought, that just beginning of your wondrous smile, the rising of the water, the winter winds of this gone by. I often ask myself and wonder why it's gone. Take me back again, take me back one more time, Spanish Rose. Van Morrison en de Spanish Rose uit de jaren 70. De Langwaterwiel, daar ontwikkelt hem een heel spektakel, daar, Jelte Jong. Ja, want als we dan die onderwinsertonnen gaan hebben en dan ga je bijna die hele winsertonnen daar, dan hoe die droogte heen, dan zak je die skip een sabot, dan worden die voort, ja, het wagen er voort over het water, dat spot is voort over de brilgladen heen. Ik wil net zeggen dat het Drake Passage is daar op Zuid-Amerika naar Antarctica, maar in elk geval als je dan in zo'n rubberbootje zitten, achter dat zak van die scootjes, en dat koek ik heel mooi bij Akrum, bij Pieter Metersen, dan kwam die wat op het zak van een oorscootje en dan kwam die kop, die deint gewoon een heel lijn omhoog. Natuurlijk ook omdat er weinig gewicht met in die skippen zit. Wie zijn er nou alle jaren? We hebben weer om die hele winsertonnen. We zitten nou alle jaren weer in het cruiserek. Het tweede cruiserek vanuit de stad waar naar die boppen winsertonnen daar. Ja, en waar leidt er dan weer het beste voor? Dan ben die slagen. Die liggen er zwier in de boppeta. Dat komen we uit de stad bij Ekeltjen. Ja, en ik kan er van alles natuurlijk weer in zitten. Lang waar. Dit hele dag ik ben naar die skastringen op dit. Mij woord zijn, die vregen nooit ruimte van woord zijn. Daar bij de wal van, ik kan net over de wal heen jouw woord zijn. Dan mag je even draaien, want ik wil hier bij de wal wij. En dan een bakboordslag omhoog naar die boppenwiesertonnen. Berend Mink. Die het vierde plakje nou hier vanuit de stad wij als eerste heel goed lei. Die zielt nou achter Lemmer, Grauw en het Jenne Woordel. Die denkt van ik zie hem in vrije wetter. Maar ja, dan doet Lemmer hetzelfde trucje. En die gaat daar terug achter Grauwdel. Want die beziekt dan ik die vrije wien op te pikken. Ja, en dan zie ik dat Grauw, dat die wien daar oer de midden van die mar. Die oren kant op, dat die even justjes minder wordt. En dat Grauw daar nou ik bij draaien gaat. En wat doet Jenne Woord dan? Zet Jenne Woord dan deze bakboordslag eerst nog een setje terug? Of denkt hij van, nou, ik weet het net. Als dit een minder slag bloedt, dan mag ik misschien met mij draaien. Die zielt in elk geval nog bakboord van Grauwdel. En dan gaat hij, ik draait mij, boppen Grauw, boppen het uur van Grauw. En dan pakt hij ik die stuurboordslag. Maar is dat nou een verstandige kaart? Want
Dan komt er vanuit die Skastrienkant, komen dan Langwaard en wat zijn, die komen een bakboot aan. En ja, dan maakt Berend Mink, met al Boliersian, die maakt achter wat zijn en Langwaardel. En daar komt Lemmer aan. En die doet hetzelfde, die ken ik net van wat zijn en Langwaardel op het eigen thuiswetter. Dus zo dat beschutten, als Grauw er nou ik net in van Del ken, hoe komt het dan met Jenne Woord? En wie sjogg al dat Grauw voordraait, die dwaat het net aan, die denkt van ik kom je verkeerd uit, ik dwaat het net aan. Jenne Woord, die nog steeds strof had, hoe die stuurbootsboeg, naar deze twee bakbootskippen, wat zijn en Langbaar. En ken Jenne Woord het dan verdel? Dan liek je ze dat ze van wat zijn del binnen. Maar dan leidt een beetje het leidt Langbaar. Leidt Langbaar en dan ken Jenne Woord, ken correct nog van wat zijn en Langbaar, stuurboot verdel. Dus die houdt nou die stuurbootslag en dan is Grauw, is er onderwij draait. Som iemand zijn. Ja, kun je een pap komen kopen. Long wants to get going. I thought it was a little fish. Simmer in Friesland. Crypto paspoort. Een cryptisch omschrouwing en wij zieken een vakantiebestemming. Deze keer 4 van Hoes, net dicht bij Hoes, want we krijgen een heel soort oplossings binnen. Het is appelskeer. Ik kan je wel zeggen, het is geen appelskeer. Nou helpt vol. Nee, ik help mensen gewoon. En het is echt net Arjen de Boer. Want die oplossing kan binnen. Is er een plak op vooral die Arjen de Boer is? Vakantiebestemming. Het is wel het stemlood van Arjen de Boer, wat jullie hebben. Ja. In de objecten. Dan is het daarmee in de war misschien. Ik denk dat ze daarmee in de war binnen. Ja. Weet je het goede antwoord? Stuur dat dan via de mail naar pas@omroepfriesland.nl of stuur een sms naar 0620 499 Oer en oren spelen wij het eindspel met 2 kandidaten die het juiste antwoord hebben op deze cryptische omschrouwing. Hokker plak ziek je wij. Wie we nou maar net zo stom west, wie hier die appel beter net voortsmieten kind. Ja, appelskeer hier kent, ja. Ja, Die is ik mijn vind appel. het wel goed betocht. Maar het is hem net, ik help Nee. er meestal wat. Als ik ergens om mij door wil ik altijd weten wat voor prijs win ik. Kan ik winnen? Ja, dat is ik heel wichtig. Ja, toch? Ja. Wij doen de meesten het voor. Flip, flop, flip, flop, Flip, flop, flip, flop, flip, flip, flops. flop. Prachtig mooie slippers van Simmer in Friesland. Die krijg je als een fjouwenkantje tas stuurt. Dan denk je binnen het slippers. Ja, want die kun je eruit drukken. Het klinkt al weer heel cryptisch, maar dat jet ik bij een crypto-paspoort voor zelfs. Het zijn prachtig mooie Simmer in Friesland slippers. Nou, en die kunnen we maar dit wabelbroeken, dacht ik. Wij zien je een vakantiebestemming. Je kunt er hinnen in het vleertoes is er erbij. Maar hokkerplak zie je wij nog een keer. De object. Wie we nou maar net zo stom west, wie hier die appel beter net voortsmieten kind. Hij is net al te dreig had je even verder terugdenken. Pas, zet omroepfriesland.nl of een sms naar 0620 499 om jelve fjouweren spelen we het crypto-paspoort. We hebben rond nooit wedstrijdwetter, de Langwaarderwiel. Hier is Gelt de Jong. Nou, ik zou je hem graag vertellen wel wat inleidt. Het lijkt nou op stuit ik nog steeds wel dat Jenne Woord even inleidt. Maar de slagen is het er zo. Ik trok dat de wien even onhelpt. En misschien een paar graadjes even wat meer naar dat oostelijke hoekental loopt. En dan ben die slagen in één keer weer heel oors. Lemmer, die dacht van ik bloed je net achter de oren oorzielen. Ik ging er weer van tusken. Die pakt nou de stuurbootslag weer op naar die Skastrien. Wat lang waar er dan ik doet, maar die doet het heuger wij. Maar waar komt daar dan omzetten van heel dollar die Skastrien wij? Dat is Akrum. Die ken ik een hele lange slag, bakboordmeidje, liet het hem heel goed erin te hebben. En het kon samenwijzen dat die, als die daar uit tussen hoeken wij, die ton in één keer onder in de ken, nou dat zijn misschien justjes schrap worden, maar hij kan hem daar heel skraal wijzielen, wie die kandel, wie die heugenwal van de Skastrien. En dan is Waarts eind. Die shot het ik al een keer barren dat hij de wind toch even wat beter leidt. Die gaat ik die kant op. Leeuwert, de hele mannen, die eerst heel goed leidt, ja die komt nou ik in dit middenveld uit. En Jenne Woord, die nog ik door de wingong is, die beziekert ik daarna die heugenwal. Omdat daar de wind krijgt nog een beetje meer wij komt, daarheen te zien. Maar kende daar dan op die het wijzen? Nou, als ik het hierbij bezocht, dan moet hij nou al achterlang waar en achter Pieter Meter van Akkermoor sluiten. Maar Albert Visser van de Lemmer hield het misschien wel eens al de eerste seizoen. Alleen die zielde nog even verder terug, daar de wal in. En dan kan het worden wijzen dat hij misschien de koppositie ik nog wel eens oerpakt. Und zoisoeren, nee, zes sport. En op de eerste rang het scootjesielen. Omroep Friesland.
De Kick, mooi. Het is een mooie dag. En misschien wel een hele mooie dag voor Jenne Woord. Jenne Woord, Boppen, de rest in de groppen wordt er al twitteren. Tot Jenne Woord nog goed geld? Nou, ik kan het op stuit, kan ik het nog net helemaal zien en natuurlijk wel heel mooi. Maar er is een hele soort wisseling. Ik vind het echt fantastisch. Op Grauw hingen we een wedstrijd. Nou, dat was een busterbaarlijke wedstrijd. Juster zei aan het Tjerkstra, het op terhinnen. Hij zei, ik jou het een Jochen plus. Ik weet net wat we het jood, ja, maar de geert in elk geval. Maar het is een hele mooie dag. Ik een soort wisseling, want Lemmer leidt nu vooraan. Lemmer leidt er een eindje uit, daarachter Pieter Meter. Dus Jenne Woord, die had er toch even weer een beetje verschieten in het ene slagje omheen. Dat ging toch even mis. En Lemmer hier dat heel goed hier in de gaten. Dat de wind even draaide, maar meer naar de oostelijke hoeken. Maar we zijn nu omtrent dat alle skippen bij die boppen wie ze tonnen horen hebben. Dus dan hebben we 12 volledige cruisedrekken. Geertje, jou ze maar even een stand van zaken terug. Ja, want dat verroren, dat is zo verschrikkelijk verroren weer in dit cruiserek. Nou, Lemmer dus nou weer op Ian. En dan op een tweede plak Akrum. Die komt van het 6e. Treien en fjouwer wat zijn en Langwaars 7 tegelijk om het tonnen heen en weer bij het Langwaar binnenste skip weer. Op een 5e plak nou Jennewoud, oorzaken dus van het eerste plak. 6e Jervingen, Zoon, Ljouwert. 8 nou de hele mannen. Dit is een mooie start hier. Nou dus op het 8e plak. 9e naar voren te scout. Snits. 10 Jouweren en 11e Grauw. Gongse krijgt als tweede om voor de winst te tonnen. En nou dus op een 11e plak. 12e Huizen, 13 Zuidwesthoeken en 14 Drachten. Benijd dat die viscolumbitie clear is daar. Zou dat net zo heut gaan, Harm? Is het overstaan van viskrikje? Ja, mijn paken die rekken wel iel. Oh. Dus dat moest altijd een aardig lang rekje. Maar ik ben net wat van visket. Ze zijn warm. Ze zijn warm met lekkers, jongens. Ze zijn warm met lekkers. Dat kan ik je hem nou al vertellen. Maar ze binnen net meer zeker? Ja, ik heb hem al op. Oh, echt? Ja, een heerlijke poon. Och, jongen. Ja, ik maak me onhandig iedere keer nooit poon eten. Het is lekker. Slacht ik dat ding weer totaal verkeerd en dan is het weer een slagveld. Maar dan zit er een kraantje bij en een schipper bij. En een keer de handje weer wasje, dan is het weer clear. En dat poontje, dat smaakt werkelijk meer als voortreffelijk. En hij weer warm, want hij kwam echt letterlijk uit die hangwijs. Wij nemen dat hang. Harm, wist dat het nog? Kwam uit de hang, zijn wij op het beeld. Uit de hang? Ja. Bij die dingen rikken worden, dat nemen we de hang. De hang, daar hingen ze zo lekker, ja. Ja, jongen. En als er maar de holle boppers in de sussie vis. Oh ja, hoor op, Geert. Gekko-stekker. Jongens en famkes, wat ik hier net tref op zo'n markt op camping De Woordzang. Het is net de leeuwen. Dan denk ik van, hoe ruikt je die rotzooi eigenlijk kwijt? De meesten die stonden, die doe ik net helemaal. Die halen hier een tek, gewoon stik voor stik. En vooral mijn boer, maar die gaat je nou wij, die waren net van onder Friesland te praten. Oh. En hij legt op de televisie, dus kan me er nergens voor, ik bol. Oh. Wat wil je er meer van me weten? Ja, nou ja, nee, ik... Wat je met een handel hebben. Het is, het is net een beschreeuwen, dit man. Van tandpasta naar tampon, ik ga van alles in de handel. Oh. Ja. Je kan ze gek net opnemen. Herdermeskes, van alles hebben, van alles. Oh. Zelfs mijn boorman is een keer, wat een goede vrouw komt die de mijne wil een weekend zit proeven, ik ken de mijne. Oh, zo makkelijk is het. Alles is te keer. Alles is hier te keer. Juist. Ja. Maar hier is ik echt alles te keer. Had ik eens even om me heen en zeg, ik zeg... Ja, in een herder, ben dat herderkes, zei de man? Ik ben echte herdermessen, ja. Echte herderkes. Ja. De herder meer redder. De heer is mijn herder. Ja. Jongen. Dat is geweldig net, jongen. Ja. Onvoorstelbaar. Ja. Ik eerst van 20 jaar op een markt treffen, maar daar ben je budden voor. Nee, het kan al je zeggen. Maar wat een prachtige... Ik zal het ooit formuleren. Wat een prachtige prularia, kandelaarkes, lietse bieltjes, vogeltjes, leppeltjes, vuurstekkers, vlinderkes, de kranten. Ik kan ze gek net nemen. Alles is dus handel, begrepen. Alles is handel, ja. Alles is handel. Ja. En hoe gaat het maar, die handel hier? Hartstikke poerbest. Ja. Ken het beter. Oh. Ja. Ja, nee, clear. Dat vind ik wel mooi om te jaren. Want er ben ik beroepsgroepen die klaaien altijd. Maar de handelaren dus net. Nee, we klaaien nooit één keer. Nee, absoluut niet. We hebben niks te klaaien. Oh. Dat is poerbest. Mooi. En recht tegen de radio? Ja, absoluut. Rechtstreeks? Ja. Ben ik er nou op? Ja. Hoe leks elkaar, dat is net zo mooi. Nee, dat zet ik er even eerlijk bij. Dus let op. Ik kan het herinner je, waarop heel je uitzending gemist. Ja. Maar... Jongen, wat heb je mooi, hè? Altijd machtig. Ja. Ik wie al bang dat er net al te volle fatsoenlijke woorden niet komen zoen. Maar ik denk, vooruit ik in de 3 minuten neem. Maar ik moet even weten. Nee, maar ik moest even mooi komen. Wat mij nou opvalt is dit. Maar moest even komen. Rennen we even heen. Zeg van, dit. Hier hingen militaire jaskes
Hoe komt daar nou om? Van Napoleon. Uit de Eerste Wereldoorlog. Nee, dit is van jou, dat mag je al even. Nee, maar vertel mij even, hoe kom je aan dat spul? Want het ben... In Hogeveen hebben we deze gekocht. Hogeveen? Ja. Op een Pullenmarkt nemen ze dat. Vorige week waren die. Pullenmarkt? De Pullenmarkt, ja. Geen Prullenmarkt, maar daar zijn militaire dingen te keer? Ja, van alles. Helemaal ja. Alleen maar holen. En wat voor gek keert dit, jongens, zo'n jas? Nee. Nee. De 3 minuten ben om. Nou ja, jongens, dank u wel. Nou, je maakt je verliezen soms, zeg maar nemen. Je denkt dan, ik kies er nog bewegen tot het maatje van een fatsoenlijk peteer, maar dat zit er zo jongens net in. De handel is werkelijk briljant, moet ik zeggen, want het gaat naar volle vier, van schilderijtjes van Elvis Presley en Charlie Chaplin tot baantjerboekjes, chameleonboekjes, prularia's, wat is het oudertjes, olielampen, boormachines, zeggen. Kist het zo gek net betekent. Het zit hier al jaar. Ongelooflijk. En dan zit er een paar van dat soort figuren achter en dan denk ik, ach, het leven is ook wel fleurig, hè. Ik jij het al, ik moet er even hinnen. Dat is leuk, jong. Nou, ik wat van mij. Ja, je bent toch niet gek, hoor? Ik ben gek op dat soort merken. Ja. Maak een bak van die prularia voor die keer. Want even mij kosten dat denk ik. Kost en drol. Nee, precies. Nee, doordat me net Geert. Ik zie het leven zelf uit. Oké. Geert van Tuin, derde zien bakken veer. Nou, het wel net zin. Volgens mij het geldt het ik wel net zin op het wetten daar. Want het kan alle kanten nog op. Ja, zeker. We willen ons natuurlijk al jongen heel lang cruiserrijk hebben. Dan hebben we jongen verzeild, ik al lang voor de winserrijk. En dat betekent dat er ik wel eens een wat wisselingbare ken. Want als je een oren koers varen gaan, wat lang waar werd doet, die zie ik het weer heel dal roem uit het waterwij. Maar dat pakt deze keer toch justjes minder varen uit. Hier Leinies krijgt nog mij wordt een om me boppen wie ze tonnen hinnen. Ja, en nu moet er heel dal naar binnen te schouwen. Misschien bezocht er wel binnen de skip te worden. Maar dat slag hem nou even net. Wat het wel heel goed slagen, dat is Alco Rijga van het Jardenveen. Die scoot nou een plakje op, want die kende krijgt toch van Jennewoord en Ljouwert boord om boord binnen de skip wijzen en dan moet je hier gijpen en dan ga je hier terug bij de tonnen en dat doen ze dan heel knap, dus daar scoorde ik weer een plakje op. Lemmer, die als eerste natuurlijk hier om die onderwijzer tonnen ging. Toen Pieter Meter van Akkerum, wat zijn het Jardenveen, Jennewoord en no Ljouwert en dan daarachter Langwaard, die het hier op het thuiswater dan nou even een beetje, ja, verschiet even. From home, the guitar in his hand will be a sight. The way he plays, he should go far. One day he'll be a record star, and people come from far to watch him play. He comes along just in time.
1974 alweer is er van Henk de Knife en de Jets. En de Gikker King. 1974, goed hier? Goed hier, ja. Nou, dan weet ik het nog. In Denemarken, ja, zit ze vanmiddag. We hebben ze al uit Brazilië gewoon, Bonaire. Maar in Denemarken, daar zit Arno Buist te zien naar de beelden op zijn iPadje. De beelden van de langwaterwiel. En hoe het er daarvoor zit, dat vertelt dus Gjelte Jong. De moeder stond even stil op het startschot. Hij draait nou weer en van de onderwinsertonnen mooi alle keer aan linksje achter elkaar aan naar de hele winsertonnen en dan een kruisdrek weer in. Geertje, doe haast de volwater. Ian Lemmer, 2 Akrum, 3 wat zijn. 4 Jerveen, 5 Jennewoud, 6 Ljouwert. Zo'n langwaar 8 hele maanden Jochen Snits. 10 Jouweren, Alve, Grauw, Tolbehuizen, Trekje Zuidwesthoeken en 14 Drachten. Maar dat kind samen weer oorsmezen na het nijs van 3 uur. We binnen benijd hoe het hem weer ontwikkelt er op de Langwaardewiel bij Langwaar. Dadelijk eerst het nijs uit binnen Boetelaan en uit de regio. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hielkema en Haima. Tijd besparen op onderhoud van uw gazon? Dat kan met een robotmaaier van de Boer Drachten. Een robotmaaier is geschikt voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Robotmaaiers van de Boer Drachten. Voor uw gemak, gemakkelijk geregeld. Kom nou naar de home-romming van Home Center Wolvergeer en bespaar je een soort geld. Een groot pad van onze enorme collecties binnen Alprijs, maar kwartings die te opbrengen kunnen, op maar liefst 68%. Kijk voor alle merken robotmaaiers op deboerdrachten.nl. Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië, al voor €499. Bij Dalstra Reizen, doen we jou het beste uit de bus. Dambeton. Verschillende soorten van klinkers, trommelstien, siertegels en siergrind. Ook voor een soort handel als betonplaten, keerwanden. Al met al een soort handel. Iernij, tweede soort en broekt. Sjog op dambeton.nl of kom del onder Spiekerboor in Akrum. Wat een frisse nu dag in design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kent de Aygo heel aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een oorkleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strikbedacht. Ajo, lekker set. Bennerie de Boer, goed en het joer. Je riede al 14 een Aygo van €129 in de maand bij Tolman, Galema of Strikbedacht. Zonnige strandvakantie? Ga eerst even bieden. Hotelkamerveiling.nl. Genieten met verse tapas, paella, aioli, manchego-kaas bereid met echte schapenmelk of eerste klas manzanilla-olijven. De puurste producten uit Portugal en Spanje ontdek je nu bij Lidl. Genieten van de Iberische weken bij Lidl. Kom ik naar Izinga Meubelen in Oosterwierum. Een van Frieslands grootste meubelzaken. Daar vind je de mooiste meubels en sleepkamers. Izinga staat voor jong, trendy, oud klassiek. Mathieu Klasse Meubelshaar, ga dan naar Izinga. Wat dan er ook net krijgt waarom van het Ameland, mooi naar het scootje zien. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt een heerlijk stukje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziek je uit in het schap voor jouw supermarkt. Mathieu Klasse Meubelshaar, ga dan naar Izinga. Izingameubelen.nl. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdenieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hier. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boetenpost en Jerveen. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Wiersma Tenten en Partyverhier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Check op wiersmatenten.nl. Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen?
Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Ja, dan altijd op de tennissen. Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5-mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Een koude douche? Met een serviceabonnement van Energieservice Friesland wordt uw cv-ketel goed onderhouden. Sluit nu een serviceabonnement af en ontvang een prachtige strandstoel. Bij Energieservice Friesland zit u goed. Kijk op energieservice.nl. Heeft u vannacht slecht geslapen? Nieuw van Tempoor. De Breeze matrascollectie die u niet alleen perfect ondersteunt, maar ook zorgt voor een koele nachtrust. Kom nou voor de Tempoor Breeze introductieactie naar Meulen en Waarsma. In Dokkum, Drachten, Ljouwert en Snits. Ray, voor een Peugeot van Haima en Hilkema. Omroep Friesland. 92.2 FM. 3 uur, Femke Wolthuis met het NOS-journaal. Een vliegtuig van de Algerijnse maatschappij Air Algérie is neergestort in Mali. Dat melden de Verenigde Naties. Volgens onbevestigde berichten waren er 80 Fransen aan boord. Het toestel was vannacht met 116 inzittenden opgestegen in Burkina Faso en zou naar Algiers vliegen. Het is neergestort in de buurt van de stad Gao, waar de Nederlandse VN-militairen gelegerd zijn. In Mali zijn islamitische extremisten actief. Minister Timmermans en zijn Australische ambtgenoot Bishop hebben de Oekraïense regering bijgepraat over het onderzoek op de rampplek. Timmermans heeft de Oekraïense regering bedankt voor alle hulp. En volgens hem is er nog een lange weg te gaan om zeker te stellen dat er geen resten achterblijven. Ook minister Bishop zei dat de rampplek goed onderzocht moet worden. In Australië heeft in Londen 50 agenten klaarstaan om in te zetten in het rampgebied. Bij Malaysia Airlines zijn nauwelijks meer vluchten geannuleerd dan in de periode voor de ramp. Het aantal annuleringen staat nog steeds op ruim 2%. Passagiers van de luchtvaartmaatschappij mogen tot en met morgen hun vlucht kosteloos afzeggen of omboeken. De luchtvaartmaatschappij kan niet zeggen hoeveel Nederlanders geannuleerd hebben. Op Curaçao is oud-minister Djamaloudine van Financiën opgepakt voor de moord op politicus Helmin Wiels. Dat melden bronnen op het eiland aan de NOS. Waar Djamaloudine precies van wordt verdacht wil het OM niet zeggen. Mogelijk was hij een van de opdrachtgevers van de moord. Wiels werd op 5 mei 2013 doodgeschoten op een strand. In Lelystad is een psychiatrische patiënt na een worsteling met een begeleider om het leven gekomen. Het is volgens de politie nog niet duidelijk wat er precies is gebeurd. Wel staat vast dat de begeleider en zijn cliënt ruzie kregen in het huis waar de 33-jarige man begeleid woonde. En daarbij ontstond een vechtpartij. Wordt dan onderzoek ingesteld naar de doodsoorzaak van de patiënt. Het weer, veel zon in het oosten, vanavond kans op een regen- of onweersbui. Er staat een matige noordoostenwind, het is 25 tot 28 graden. Vanaf morgen iets koeler, meer buien, maar ook af en toe zon. Dit was het NOS Journaal. En dit is het nieuws uit Friesland. De wettenpolitie had de aankomende dagen verskate boetes uitdeeld bij controles op het Prinses Margrietkanaal. Bij de meeste overtredingen ging het om snelheid, maar er waren ook boetes voor te jonge bootjevaarders. Den jonken had de politie in Trappière die toen het wettenskiën weer achter een speedboot maar ben. De wettenpolitie controleert deze simmer op locaties dat meldings van oerlijst komen. Het gaat onder andere om Koekhenne, Snits, Driels, De Lemmer, Ljouwert en Wergeer. De kiosk bij de Spokenplas in Watwoorde is dicht. En dat, wil het al dagenlang schitterend mooi waar is en er alle dagen een soort mensen naar de plassen komen om te zwemmen. Staatsbosbeheer is op dit stuit op ziek naar een nieuwe pachter, maar de belangstelling valt aan, omdat de kiosk maar van 2 jaar verhuurd worden kan. En dat is voor een soort ondernemers te kwad. 2 jaar lang wie de kiosk ook al een simmer dicht om te geen pachter te vinden weer. In Warkum is van een man een pony deegien nadat er mishandelen is. De eigenaar van het beest, Just de Jong, boeten het stek onder Enningerborn. De pony wie verwoenen aan de halle. Op het plak lag een nek, een grote toeken en een touw dat onder het bloed zit. Maar de beestendokter is nog bezocht om het beest te redden, maar uiteindelijk is de kar maken om het insliepen te litten. De politie ziet het tjoegen van de mishandeling.
Een oude bunker bij Grauw giet iepen voor het publiek. Een peer meter onder de groen zitten in de tijden van de Koude Oorlog meer dan 100 mensen te werken om de Friezen te beschermen tegen een atoombom. Een soort vrijwilligers hebben haar de oren aanmelden om de boel op te knappen. Op 3 september, als het Iepen Monumentendag is de bunker voor het eerst toegankelijk. Het waar in Friesland is een warme dag met een soort zinnen en een temperatuur van zo'n 26 graden. De wind is matig rond vrij krachtig en komt uit noordeestelijke richting. Scootjeflits. Hoe luidt het erbij bij het scootjesielen op de Langwarderwiel? Gjelt de Jong. Ja, bij het ingaan van het derde cruiserrek werd nog een aantal het alweer de Boppenwiese tonnen ronde gaan. Helle de wind even knap even aan. Even een justere wolk voor de zinnen. En het wie zou weer dat Berend Meng die kreeg even een poester wind in het zeil. Kom Oranje, het wetter rond staat de spuigat nu. En hij dacht, ik draai voor en haal ik me trots de wind heen. Want het wie zo'n dikke vlaag dat er hem eigenlijk net weer om krijgen. Daardoor rent er nou toch een beetje achteruit. Dan precies het er gewoon de juiste slagen te meiden. Maar het rent hem nou net heel dal goed mee. Want hij zit nou toch wat in het achterein van het veld. Waar een beetje naar voren toont Scarlien is Snits. Die elke keer de vrije slagen precies te vinden. Maar ja, het veld lijkt toch nog wel vrij dicht op elkaar. De ene, de andere oren weer een slag. Dan leest bakboord, krijgt wel wat beter dan stuurboord. Maar niet is correct. In het derde cruiserrek wie het wel even duidelijk dat de wien even wat oostelijker wie die het onhellen en dat de wien echt en de route echt bij de skasteringen bij de Heugewal deluts. Ja, en waar leidt er nog steeds van? Dat is Lemmer, die leidt er nog even een eind uit, maar daar achter Akrum en dan wat zijn. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kerst ze inleveren bij de Milieustritter of bij de winkeldesk wat Nijskepers. In Leeuwarden kerst ze ook dichtbij kwijt. In de Recycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Sjog op recycle.nl/Leeuwarden. Kom ik naar Isenga Meubelen in Oosterbierum. Een van Frieslands grootste meubelzaken. Daar vind je de mooiste meubels en sleepkamers. Isenga staat voor jong, trendy en klassiek. Matteo Klasse Meubelshaar. Ga dan naar Isenga. Dambeton. Verskate soorten van klinkers, trommelstien, siertegels en siergrind. Ek voor een soort handel als betonplaten, keerwanden. Al met al een soort handel. Iernij, tweede soort en broekt. Sjog op dambeton.nl of kom del. Onder Spiekerboor in Akrum. Matteo Klasse Meubelshaar. Ga dan naar Isenga. Isengameubelen.nl. Ray, voor een Peugeot van Hilkema en Haima. Big girls, you are beautiful. De Kleerkost in Akrum. Big girls, you are beautiful. Voor de modebewuste vrouw met een maatje meer. Nu uitverkoop. Kijk op kleerkost.nl. Big girls, you are beautiful. Wiersma Tenten en Partyverhier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Zeg op wiersmatenten.nl. Genieten. Met verse tapas, paella, aioli, manchego-kaas bereid met echte schapenmelk of eerste klas Manzanilla-olijven. De puurste producten uit Portugal en Spanje ontdek je nu bij Lidl. Genieten van de Iberische weken bij Lidl. Wat een hete jood. Gauw aankwolje in zwembad Stiens. Ja! Lekker in het boetenbad. Op een kleedbaan. Leuke attracties. En Heid je dit mij? Heid? Ja wist. Zwembad Stiens is een feest voor de hele familie. Sportcentrumgreen.nl. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot pak van onze enorme collecties binnen Alprijs met kwartingstiet oprijden kunnen op maar liefst 68%. Zwembad Stiens, het zwembad van een hele Rijfvoort. Sportcentrumgreen.nl. Wat voor indruk maakt uw bedrijfsterrein? Laat Hego in Hommers bij Sneek een gratis scan doen. Want Hego is specialist in ontwerp, bestrating en onderhoud van bedrijfsterreinen. Ga daarom naar hego-bv.nl, want een eerste indruk kun je ook als bedrijf maar 1 keer maken. Hego, heel goed. Hey, wintersporter. Een jachthaven dicht bij Hoers en rap naar de Ierselmaat naar de Nije Sloers. De Kuilaar is het perfecte stee voor Lietse en Gruttenboorten. Min waar, ontdekt zwembad en orenluxe faciliteiten binnen Vergees. Kuilaar.nl, Koudem.
Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdernieuwe-twingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Kasten, stoelen, banken, tafels en nog veel meer bij... Meubel Superstore. Meubel Superstore. Dat is rechtstreeks van de fabrikant. Naar de klant. Dat is tot 60% besparen. Meubel Superstore. Grote en superlage prijzen. Kom naar onze showrooms in Lemmer, Drachten en Leeuwarden. Of kijk op meubelsuperstore.nl. Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hier. Nou nog wat extra op Tijn en Motivière personeel regelen. Werktijd in Boetenpost en Jervin. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Kom, mij Simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels waar deze tierenzinnige Sanusi wasmachine. Met 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Hallo, lekker slet. Bennerie de boer, goed en het joer. Een koude douche? Met een serviceabonnement van Energieservice Friesland wordt uw cv-ketel goed onderhouden. Sluit nu een serviceabonnement af en ontvang een prachtige strandstoel. Bij Energieservice Friesland zit u goed. Kijk op energieservice.nl. Waar had het grootste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij en komt de bewenste consulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. De opromming van Lippenwonen is weer een feit. No toplege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gardinen, raambeklaaien, vliegerkleden, laminaat, hout en PVC-vleren om kwart te gaan. Al uw mooie geword mat wordt. Nou mijn kwattingen voor Holland 75%. Zoek uit de vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Mijn woonzorg Nederland. Loffelijk wij in Friesland. De enige echte meubelopromming. Luxe leren draaien relaxfortuin met uitklapbare voetenbank, verstelbare reag en hollesteun in small, medium en large. Verskate kleuren. Zitten is scapeje. Van 1095 voor €695. Wie woonvoordeel de vrede op jouwe. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hielkema en Haima. Het is Simmer in Friesland. Simmer in Friesland. Bij Harm Wijstra en Diana de Groot. Spanning bij het Scootjesielen bij Langwar en gezelligheid op de camping in Bakkerveen. Binnen samen een paar ingrediënten van dit oerke Simmer in Friesland. De actuele temperatuur in Ljout op het terras. Diana had even jongen, zo'n 20 graden. Lekker waar dus. Ik voor de zielerij daarbij de Langwar. En ja, ik zag sommige skippers wat ziek in naar de juiste slag geld. Nou, we zitten nu in het Vaderwiense Rek. En het mooiste is, in het Vaderwiense Rek zakken de win ik even voort. Warmt alles even een beetje op. En dan kennen ze ik even natuurlijk een beetje resten de bemanning. En dan komen ze weer in dat onder Wiense tonnen, dat ze die rondgaan op wij naar de hele Wiense ton en dan het cruiserrijk weer in, helpt de wien weer wat on. Dat zie je nou uiteindelijk krijgt al jeder kom hier bij die onder Wiense tonnen, werd nou het veld weer een beetje begint in elkaar te schouwen. Snits die krijgt helemaal naar de boete kan gaan, wat lang waar ik de hele tijd die bezocht hij terug binnenste skip te worden. Ja, en dat binnenste skip, dat is nou Ljouwert in één keer. Dat is nou Ljouwert, die leidde heel goed, die had zijn goede positie gekozen, maar we zag even naar het begin van het veld, werd Lemmer nog steeds ingeleid en dan Akram 2 en dat Jenne Woord even wat eind en het Jereveen uittroefde, totdat hij een beetje meer de kwarte lijn en een beetje meer uit die ene walwij blijven, omdat daar toch wat BM'kes stenen en daar toch wat meer wien houden. Binnenste skip waar en daar wat eind en het Jereveen uittroeft. Dan krijgen we nou Ljouwert die hier om de onderwiese tonnen gaat. En dan is daar Berend Menk ik alweer. En dan met Snits daar weer achter ons sluiten. Die grauw een beetje naar boeten te truwt. Daarachter dan lang waar op het eigen thuiswater. Ja, en dan is ik weer Huzem. Ik ben een beetje in beeld. Die nou deun op de jouwer zit. Dan daarachter de Zuidwesthoeken. En als laatste Drachten.
media op 92.2 FM. Nijs, sport en prominent. Het SKS Koetjesiel. Omroep Friesland, Simmer in Friesland. Albert Hammond, maar de Free Electric Band. Het is kwartier oer treien. In je verslagjouwer van u, die sjocht hem de ergen uit. Die komt op plakken net roos. Denk ik, uit hem zelfs nooit commercieel. Nee, man. Geert van Tunen hek het door. Nou, hij had al koffie gehad, hij had al vis gehad. En hij, nou ja, er is van alles te keer daar en van alles te dwan, volgens mij. Ja, nou ja, en toen roen ik bij zo'n standje mijn cupcakes langs. Ik denk, nee, dit is de bot, want dan stek ik hem echt helemaal de ergen uit. Ja, nee, dat is flauw, wist. Ik weet trouwens net hoe je het wist wel hoe vier als het ging is, dus. Ja, nou, ja. Ik begin mijn grains te veel, nou, Diana, inderdaad. Dus ik denk, dat doe ik net. En dan ik zit nou in de textiel. Ah. Dus ja, ik weet niet dat ik nog wat voor die budgetten kan. Een mooi topje of een hemdje of... ja, wat hebben we eigenlijk al hier in de handel? Wat hebben we in de handel? Van alles. Mooie bikini BH'tjes en mooie boxers, mooie correctiehemdjes. Correctiehemdjes? Ja, daar krijg je een platte buik van, hè? Ja, oh. Jouw mij is zo'n correctiehemdje, want het begint... maar ik streef gewicht naar de knop meer, maar al dat eten. Nou, daar zag ik straks een meer mij aan. Oh. Een mooie zwarte. Een mooi zwart correctiehemdje. Ja, dat ik als een slanke den toch het leven in, zeg maar. Ja, helemaal. Zeg, wat is die vent nog slank? Dan heeft het net in de gaten, hè? Waar ben je? Ik ben Geert. Ja, ik ben Reiner de Haan uit Heerenveen. Reiner de Haan uit Heerenveen. Ja. En Reiner die docht alle dagen in dit soort handel? Nee, net elke dag. Oh. Nee.
Wanneer wel en wanneer Dat net. ken ik net. Nou ja, over de weken wel een paar dagen. Van de week is het nou weer rustig. Ja, En dan over de weken weer. En dan stink ik weer in Bakkenveen. ja, Over de weken Vreed. ja. Zie je nou te lachen dan? En zaterdag stink ik wel eens. Nee, maar dan kom ik net. Wat? Wat? Nee, over de weken Vreed. Dan stink ik weer in Bakkenveen. Oké, nee, maar ik bedoel... Aan het wetten daar. Ja, nee, maar ik ben wel eens wat in verwarring hier op deze markt. Want ik zie hobbyisten staan. Die hebben zal er even oprommen. Weet je wat ik nog? Ik klap het in de bak en ik smiet het ergens in bakken van je Dat is mooi dan. Dan ben je het mooi kwijt. Of Ja, niet? Hè, opgeruimd is dat netjes. Ja, maar dit is oorhandel. Ja, nee, ja, ik doe het officieel. Hè. Ik bedoel... Nee, maar dit is je werk. Nou, ik hoef het net met het baan. Oh, Nee. want je bent al binnen. Nou, dat zou ik net zeggen. Maar, nee, maar ik hoef het net mee. Ik heb nou AOW. Ja? Het is eigenlijk een beetje een hobby nog, maar... Maar Reinders die altijd op de markt? Ja, ik heb hier wel 20 jaar op een merk zo. Ja. Dus, ja. Wat is daar nou zo leuk aan? Ja, onder de meesten, hè. Ik bedoel, ja, de sfeer en je leert een hoop mensen kennen. Ja, dat is echt gezellig. Ja. Hè? En ik heb wel een tijd. Ja, nou wel. Hè? Ik bedoel, wat mij de hele dagen achter de blampotten. Nee, helemaal niks. Nee, dat is gelijkheidstrainer. Nee, ik vind het geweldig. Ik vind het heel mooi werk. Maar ik bedoel, maar Drees die zorgt er nou voor dat er een basis is, zal ik maar zeggen. De oude Willem Drees. De oude Willem Drees, ja. Nou ja, En dan zei Reiner, maar ik ken het toch net litten. Ik doe dit dan toch nog even. Ja, ik heb een hele hoop handelen wat ik nog kwijt maak. En ik zie wel hoe vier ik hem. Ja, hoe kom je aan die handel? Ja, bij de groothandel, hè? Gewoon toch maar alle keer. Maar ik bedoel, je kan ik zeggen, ik ga erop van één keer. Dan ben je het kwijt, Ja, hè? maar dat doe ik nou. Ik heb, nee, dat doe ik nou wel. Ik denk, ik moet nou eerst maar eens even stoppen met inkopen. En zo, maar dat we dit eerst kwijt rijden, of net? Ja, ik zou het zeggen. Dat leidt genoeg. Nee, ja, maar ik heb nog genoeg. Ja. Nee, dat doe ik altijd bij de groothandel. Ja, maar toch, Reiner, ergens komt er een moment dat is voor het laatst inkopen, zeg maar zeggen. Ja, ik hoop het nou. Ja? Maar je weet het net, hè? Bist nou bist met die eindsprint Ik ben bezig? een beetje aan het uitbouwen. Maar ja, je komt er toch te zitten en hij de maat en weer en dan is het weer naar de groothandel en de kepers weg. Ja, maar dat het er ook wat mee te maken omdat ze het nog zo leuk vindt. Ja, ik vind het geweldig. Ik bedoel, ik ben zondag hier, dus... Nou, met correctiehemdje? Nee. Het ziet er nog fantastisch uit. Nee, dat ook niet. Maar ik bedoel, nee, ik vind het gewoon leuk. Ja. Het is nou puur een hobby. Ja. Nee, hartstikke leuk. Wat is nou het kenmerk van een mooie markt? Ik bedoel, dit het wel wat op zo'n camping. Vind ik dan wel weer heel grappig. Het is een hele aparte setting. Ja, dit is hartstikke... Ik doe dit voor de tweede hier nou. Klaasje had me toen vregen. Ik zei, kom. Maar ja, zo, oh ja, mooi. Ik nog even naar Bertilla. Drachten? Verzorgingstehuis. Ja. Maar mijn onderkwart. Ja. Daar doe ik er ook nog bij. Af en toe is een verzorgingstehuis. Ja. En nou word ik een hier op vakantie, merk ik in Veendam, hè. Ja. Dus denk ik 3 weken achter kwam. Nou, ik ken het al. Dit wordt het nou wel even. Ik denk wel. Ik zou nog een heel verhaal beginnen over Cambuur, maar dat doen we net. Nee, maar hartstikke mooi voor Cambuur. Maar voor Heerenveen is dat net, hè? Dit is maar mooi, laat zwaar winnen. Oké, Reiner, we beginnen in de correctiehempjes, jong. Oké, ja, kom op met dat ding. Jongen, ik kom als een slanke devil. Ik fret me hier heel vol die jaar in Harm. En ik kom als een Adonis waarom in hout. Net te leeuw. Daar ben je foto's van nog zeker? Er worden hier geen foto's van publiceren. Nee, helaas. Ja, spietig. Want Nee, dan zie je nee. nou wat leuke foto's voor op je Facebook, Simon. Ja, nee, dat snap ik wel. Ik begrijp ik wel. Je heb ik nog een cam die het vult weer maat. Nou, wat Ja. zou er mooier wezen als Geert in een correctiehemdje op een omroepcam. Maar dat gaan we dus even niet doen, jongens en meisjes. Nou, vooruit, hij komt eronder uit. Geert van Thun, hij had het in elk geval uit zin daar in Bakkerveen. De hele dag, de radio on, FM. Simmer in Friesland. Omroep Friesland. So damn fine, but she was crazy. Was all about body time. And lately, I felt like something's wrong. So flaky and shaky when the sun went down. Yeah, boom, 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 when she walked the room, even girls they whistle. I know it's hard to get her. She's a special
a lucky girl, tastes like cherry. Yeah, she could rock your world. Cloud 7, I never felt like this before. She took me closer to heaven. OMG, let's go. Yeah, boom, boom, boom. When she walked the room, even girls they whistle. Yeah, I know we could be together. You're a special girl. Yeah. Scuba-dooba-dub-dub-dee-dee-die, scuba-dooba-dub-dub-dee-dee-die. I love you. Another cliche, baby. Scuba-dooba-dub-dub-dee-dee-die. Baby, I'ma do whatever you like. I love you. Another cliche, baby. Oh, don't tell me what I gotta do. Just give me that little clue. Basim zei die van Denemarken mij op het Songfestival met deze cliché love song. We geven net lang waterwiel, want een prachtige zielerij is daar aan de gang. Gjalt Jong. Ja, Biesterbalk, Lemmer, kom vrij. Helemaal onder de maar wij het kruisdrek in. Get even op bijna de skastrien, maakt er dan daarbij en dan maakt het een hele lange slag naar de orenkant van de Volta. En dan wifk het de wien even de orenkant weer. En dan krijg je alle handen skippen die daar zitten en dat binnen Janne Waard. En Pieter Meter van Akkerum die zegt dat ik heel goed. Die het uiteindelijk, ik wil hetzelfde, maar die draait en die krijgt even oors en wat beter ervoor. Lemmer die moest dan het hele lange maar waarom de hinderzielen. Die horen hier dat krijgt jusjes in de gaten. Ja, en daardoor krijgen we in de kopgroep krijgen we dan even een wisseling. Wil ze het even liggen dat Lemmer er toch wel een heel eind uitleidt, lijkt die nou op het tredde plak. Dus het plakje is binnen we verskoot, we verhoren. Daar is Akkerum, Pieter Meter, lijkt nou op in, Janne Woord 2 en dan Lemmer 3, Woord zijn 4 en het Jereveen, die er de hele tijd ik wil op het vinkertouw zitten en zit, die zegt dat ik wil baren, die helle al, ik krijg jij er even naar het kwarte klapkop, maar die kon toch net ontippen bij de rest, dus die zit zo op het 5e plakje en zo is er toch hier nog wat stworkenwisselerij. Hast u dan nog voor de rest nog een beetje de situatie geertje? Ja, maar denk ik nog even zeggen dat de jouwer, wij vermoeden de tonnenrekken het, want de jouwer maken een rondtie en leidt nou achterom. Dus Drachten is van het laatste plak au. En we zeggen ik dat Drachten die doet het heel goed nou. Die gaat net als mij als het ziende, misschien als Alfde om de tonnen. Dus die is mooi wat opschoot. Fractured view
The Wet Sprockets. Ik denk dat... Die naam ken ik ergens van. In de jaren 80 gaan ze een hit met Walk on the Ocean. En dit is haar comeback single. New Constellation. Hartstikke mooi. Leuk om te zien op Twitter al die tweets die voorbij komen. Van mensen die haar eigen favoriete scootje onmoedigje. En dat was al hier maar de hashtag Simmerfjitjen. Het is een mooie streetweb. Prachtig om te zien. Jelte Jong. Ja, we alle jaren hebben we de boppen wie ze tonnen weer gewoon. Ja, en natuurlijk. Wedstrijdzielen is ik wiskunde, is natuurkunde, is waarkunde. Dus er zit een hele soort kunde zit erin. Maar het is natuurlijk, ik zei, je wil ik de kwartste route zielen. Dat hing er dan natuurlijk een beetje van, waar die wien hinnen draait, hoe dan die kwartste route wordt. Ja, en Lemmer die dat in het voorgaande rek, die moest dan toch volle meer meter zielen als er in die oorgaande rekken die, omdat er misschien te hier hoe staag gong om te betiet. Bolzet, of Akram, die dat net die gong eerst volle lange troon. Nee, die boppen wie ze tonneta, pakte dat voor hem heel goed uit. Jennewaar die maken de slagen wat meer au. En daardoor zal Lemmer even wat meer meters shield hebben. En daardoor het eerste plakje verspillen. En zo zien we maar wel dat die nieuwe formule om die skippen dichter bij elkaar te krijgen, dat hij misschien toch zeker zijn uitwerking gewoon had. Want als je dus even iets verkeerd berekenen of net op het vinkertouw zitten met de draaiing van de wind en daar net voor dadelijk op anticiperen, dan ben je een paar plakjes kwijt. Geertje, Joure, die en die een rondje draaien moest, die moet hem straks best even jaren werden wat er niet in had, maar misschien had de grip op het tonnen zitten. Die moet in elk geval jaren nou achter ons sluiten. Juist er een formidabele start op terhinnen. Wie spietig dat er dit later uit bij weer omzakken. Maar in elk geval die moet hier achter ons sluiten. Maar het hoeft helemaal net te beschutten dat er ik als laatste eindigt. Omdat je zo verskaat hiet. Mij die wien, hier op deze langwaterwielen. En die skippen die nou zo staan rond toch wel vrij liekwichtiger om elkaar worden. Blijft het een hele mooie race. Long once you get going. I thought it was a little fish. Simmer in Friesland. Crypto paspoort. 2 uur lang hebben de tijd gehad om nooit te denken wat het goede antwoord is van het crypto-paspoort. We zijn nu op zoek naar een vakantiebestemming en dan een stad wil te verstaan. En dit weer de opjefte. Wien we nou maar net zo stom west, wie hier die appelbetten net voortsmieten kind. En dan kwamen de eerste antwoorden binnen. En toen zei ik van het is net appelskeer en doe hak de meesten het goede paard. Ja, dat denk ik wel, want toen streamden de goede antwoorden binnen. En daar hebben we zelfs 2 van uitkeersen. De eerste die we aan de telefoon hebben, Jansje Veenstra, goeiemiddag. Ja, goeiemiddag. Lokweeske alvast. Ja, dankjewel. Je hebt nou nog niet woon, maar je zit al wel in uitsturing. Dat is al heel wat. Ja, oké, prima. En die oren, dat is Bernard Romkes, goeiemiddag. Ja, goeiemiddag. Bernard, waar wij? Uit Ljouwert. Uit Ljouwert. En Jansje komt uit? Wijns. Wijns. Ben je wat scootje-fans? Nou, wat zeg je? Ik heb Omroep Friesland er wel voor. Ja, dat is mooi. Dat is mooi. Wij gaan 3 vragen van je kleerlezen. Ik ben weer voor de score. De eerste vraag is 1 punt. De tweede vraag 2 punten. En vraag 3 punten. Zullen we eerst de oplossing hebben, Jan? Oh ja, nou moet ik dat... Ja, nou bestoon je nu waar. Want wat wie de oplossing? Dan ben ik goed scherp. Rob maar, wat wie het? New York. New York. Ja, dat klopt. In die... de Big Apple. En hoe kwam je hem daarop? Big Apple. Nou ja, Pieter Stuyvesant had het ooit verkocht aan de Engelsen. Dus die had die appel wijsmieten. Ja. Hier hebben we maar net zo stom west. Ja, verzels. Ja. Ja, nou, dat wie in die het goede antwoord. De eerste vraag komt van Harm. New York, dat is een stad in Amerika. Maar hoe heet de haatstad van New York? Is dat A, Syracuse? Is dat B, Albany? Of is dat C, New York City? Ik weet het antwoord. Ja, Bernard, die weet het antwoord. Ja, dat moet je net te gauw roppen. Nee. Dus dan geven we eerst maar even wat antwoord naar Jansje. Ik dacht C. New York City. En Geert? Nee, het is Albany. Oh, Geert. Bernard. Bernard. Het is Albany. B. Dat klopt. 1 punt voor Bernard. Je moet net te gauw roppen dat je het zeker weet, hè? Want als we dan jou het als eerste, dan kunnen de oordeel in mooi geven zelfs, hè? Oké. Sorry. Vraag 2. Er binnen een soort dingen die het beschenwurdig zijn in New York. Bijgelijks het vrijheidsbeeld. Maar wat is net in New York te vinden? Is het A, het Empire State Building? Is dat B, Broadway? Of is dat C, de Golden Gate Bridge?
Bernard. Nou, de Golden Gate Bridge die leidt in San Francisco, die gaat er net bij. Jansje? Ja, ik en ik van C. Ja, ik en ik van C. Ja, zoek ik dan. Ik zoek mij hier. Nou, 2 punten voor beiden. Dus het is 2-3. Het is Nou, die, wat ben je mij? het is die Golden Gate Bridge, hè? De derde vraag. New York wordt vaak gebruikt als filmset. Hokkerfilms spelen zich net in New York. Oh, is dat A, Die Hard, B, Sex and the City of C, Spider-Man? Jansje. dat is de eerste, maar ik weet het net. Die Hard. Dat scrollen we op. Bernard? Nou, stel ik een tactisch speelje. Dan zit ik echt aan, dan zit ik altijd in goed. Ik kan het niet meer. Jo bent de toek. Jo bent de toek. Het is in die Die Hard, want dat spelen maar in Los Angeles. Precies. Oké. Nou, dat betekent Harm, dat is mooi skreun. Dat het 4-6 is. Ja, precies. Ja, dus dat Bernard het van trok heeft met de slippers. Nou, dan had ik de slippers doen. Wat mooi. Ja. Heeft verlet van slippers? Maar in de maat heb ik niet zeker. Nou ja, graag. Ja, door een €4,40. Oh, nou, dat wordt een L'tje dan. Dat wordt een L. Ja, een L. Ja, dat wordt een L. Ja, best. Kom mooi die kant op. Hartstikke mooi. Tierentank van het mooi man. Ja, graag. Oké. Ja, oh, je Bernard wil nog wat zeggen? Ja, hier nog een vraag van BMX Belutsen bij het Scootjesiel. Nou ja, ik had het zien hier voorzitter geweest van Huzum. Oh. Dus ik hoop je elke dag weer dat Huzum er wat bij komt. En Ja. hier liep het al wat beter gekregen. Ja, ze hebben toch wel aardig die en al. Ja, ze zit net heel wel aan achterin. Dus, Nee, ze zitten net heel wel in. Ze zijn net meer al in een fitje. Huzum had altijd wel een soort fans. Dus dat is alle jaar hoopvol. Oh, gelukkig. Nou, dan zit je er plat voor. Mooi. Bedankt voor het mooi man. Maakt u mijn adres nog iets? Ja, dat regelt Ariane al hier. Blijf maar even aan de Mooi. telefoon, dan Oké. komt het al in je kleer. Tierentank. Yes. Heel veel plezier daar. Dank u wel, dat slag het Van wel. die slippers hier van op de tafel is ik maar iets tapje net bakken van je, hè? Ja, Geert zeker. van toen. Had Geert er al slippers, jongen? Of? Ja, man. Ik steent zijn oerenpisslippers. Nou. Ja, nee, dat wordt. En ik zou ze meenemen, maar dat kind want er zit nog een man in. Dus dat kind dus net. Nee, dat is ook net man. Hé man, kom op zeg. Het is een Grunninger, of niet dan? Nee. Wat dan? Nou, Friesland dat is het mooiste plekje hier van Nederland. Ja, toch? Ja, dat is waar. Oh. Maar jij bent wel een Grunninger. En Donkerbroek. In Donkerbroek. We moeten dit even uit elkaar hellen. Dit verhaal. We moeten dit verhaal even uit elkaar hellen. Nee, dat kan ik niet. Het is dus een Grunninger van geboorte. Op Greens, ja. Een Grenzer. Ja. Maar die wennet in Donkerbroek. Ja. Op vakantie in Bakkerveen. Juist, op vakantie in Bakkerveen. Hoe krijgen we dit achter elkaar? Zo. Prachtig. Vertel het mij eens eventjes. Hoe kom je al hier zo op Bakkerveen te landen? Nou ja, ik ben op 33 jaar in vakantie geweest. Hoe lang? 33 jaar niet. 33 jaar geen vakantie? Nee. Ja, wel gewoon thuis. Ja? Maar Ja, nooit erop uit? Nee, ik ben weduwnaar, dus... En dan moet je de eerste stap zetten. Ja. En dan ga je hierheen. Ja, dan sta je op Bakkerveen. Maar Oh, prachtig. 33 hier in vakantie, man, dat is dat... Hoe Ja, ga ik je? heb wel vakantie, maar dan ben ik thuis. Dan zit je gewoon thuis? Dan ga ik thuis, ja. Ja. Huiskop knap, schilderen. Altijd bezig? Juist. Oké. En wat is het beroep? Vertegenwoordiger. In? Dierenbenodigdheden. Oké. Ja. Dus dat is erop uit en verkopen? Ja. Daar komt het op neer? Ja. Zet hem uit. Zet hem uit, man. Ja. Maar goed, dan komt er dus ergens Donkerbroek, woning. Begrijp ik? Ja, woon je er nou of woon je er niet? Of is dat een tweede woning? Ik woon er. Je bent verhuisd naar Donkerbroek? Ik woon in de Vaardoos-Zijdenummer, nou weet ik veel, maakt niet uit. Maakt een mooie turfroute, man. Ja. Schitterend. Ja, prachtig. Ja, dan wil je dus een beetje een hele Fries. En er komen van die bootjes aan en dan kun je even met die mensen praten. Maar Ja. prachtig. Ze komen overal weg. Mooi, hè? België, Duitsland, ja, echt wel. Maar hoe kom je dan hier op deze camping te landen? Hoe zit dat dan? Nou, ik las een krantje. Ik had een krantje, een plaatselijk krantje, en er stond op de Waldzaan. Ja. En zag ik die caravans. Nou, ik denk, ga me huren. Ja. En dan moest het al houden. Nou, en dan huur je dus een caravan. Ja. En dan sta je hier op een camping. 1 week. 1 week. Dat zou ik zeggen, hoe lang eigenlijk? In je week maar? Ja, maar het bevalt me zo best. Ja. Ja. Dan heb ik er weer gehuurd, nog een week.
Ja? Voor de helft van de prijs. Echte vertegenwoordiger, hè? Altijd in de handel, of niet aan? Nee, snap je. Ja, dat is mooi, man. Ja, hou. Dat is mooi. Maar nou steen je te wachten. Ik had het idee, je steen op iemand te wachten of zo. Nou, ik hoop dat mijn buurman komt met mijn auto. Oh, de buurman heeft de auto. Ja. Jolien heeft de auto weer. Ja, maar dat geeft niet. Nee. Ik heb 2. Oh, jij hebt 12 auto's. Ja. Nou, prachtig. Ja, één van de zaak en één van mezelf. Ja. En dan is Van de zaak mag ik niet rijden. Nee, dat snap ik. Dat is wel een of andere vreselijke... Ik wacht op mijn BMW, ik hoop dat die komt. Is het een BMW? Ja, C3. Roadstar. Oh man, open dakje. Ja, tuurlijk. Machtig. En die liggen uit aan de buurman? Ja. En dat geeft toch niet? Nee, maar ja. Hele goede buurman, hoor. Ja, dat moet een fantastische buurman zijn, ja. Ga op zijn dochter, die is ziek. Oké. Oh, dat vind ik wel weer een mooie daad. Ja, dat vind ik heel belangrijk. Is ernstig ziek? Ja, die heeft kanker, ja. Ja, ernstig ziek. Ja. Ja. En dan gaat de buurman dus, begreep ik, even in jouw auto, maar hij gaat erin. Even er even uit. Maar die gaat er al om me heen. Die gaat met de dochter naar Nijmegen, over gaat hij me heen. Alleen benzine moet je zelf betalen, hoor. Dat betaal ik niet. Nee, dat snap ik. Maar het is al heel bijzonder dat je voor dat bijzondere doel je auto wilt liggen. Vind ik een mooie, nobele daad. Waarom niet? Ik heb mijn vrouw verloren, 84 aan kanker, dus ik weet wat het is. Ja, dan weet je het. Oh. En dan weet je dat medemenselijkheid iets betekent. Daar maak je niet veel mee, hoor. Nee? Nee, echt niet. Het meeste is ik en de rest kan stik. Maar jou het al. Ja, ik hoor het bijna op. Ik wil jou toch zeggen dat ik het mooi vind dat jou dat toch. Nou, dat is geen grapje, hoor. Nee, dat meen ik serieus. Ik heb ze zo heen rijden, zeg ik van nou, daar en daar woon ik. Ga naar de buurman en vraag het. Nee, ik wil het en ik vind het een mooie daad. Ik wens je nog een prachtige vakantie hier. Ja, dank je. Ik geniet ervan. Doe dat vooral. Dankjewel, hè. Graag gedaan. Friesland, Simmering Friesland. Omroep Friesland, Simmering Friesland. When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer. De street op de Langwarde Wiel, die giet maar terug, Gjalt de Jong. Ja, dit is een mooie street. Pieter Meter, Van Akram en Janne Woord. Die een lange bakboordslag maakt en die komen nou stuurbaar op het ton aan. En dan komt daar Lemmer, die komt daar nou bakboord aanzien. Die klapte er heel tijd vrij achter wij. En Pieter Meter, hier Gerhard Pietersma van Janne Woord een beetje in de tangen. Want Gerhard hier er al volle langer van wijd wilt nevens mij. Maar die ziet, Pieter Meter ziet erachter en die zei van ik zet de zaak op slot totdat ik de juiste koers stonden ga. Nou, het lijkt het nevens mij dat ze me een beetje overshield hebben. En dat denk ik dat ze is. Dus dan moet ze dadelijk wel heel skraal bot om die tonnen heen draaien. En dan zal Lemmer daar ik wijzen. Die hem nou misschien justjes even wat smarger krijgt. Liek het even. En dan is Pieter Meter nou bij de tonnen. En dan met Janne Woord die even liek dat er var oplei. Maar er nou toch achter ons sluiten. En dan kan die krijgt dat gatje achter Pieter Meter weer inpakken. Maar deze beiden brachten elkaar een heel eind voet. En dat er kon Lemmer een beetje de vrije slagen krijgen en vinden. En die kan daar toch nou weer aansluiting vinden. Maar terwijl deze beiden draaien matten. En Lemmer gewoon de snelheid had. Ja, dan is dat heel mooi. Nee, en dan kan Lemmer dwat het net aan om dat gatje in te zien. Leidt ik een beetje onder de tonnen, houdt hem nou in de wien op. En dat is dan een gelukje voor Pieter Meter van Akkerem en Gerhard Pietersma van Janne Woord. Want daardoor leidt Lemmer nou in de wien op, want die leidt toch krijgt justjes onder de boppenwiezer tonnen. Komt krijgt net onrennen en die maakt nou in de wien op. Scrap je om die tonnen te ronden, zodat nou Akkerem en Janne Woord dan toch weer wat jadder de snelheid oppikken kunnen. En wat zijn, die ik heel mooi verdienstelijk die wienskifting jaren, want die ging niet correct echt even vanuit die noordoosthoeken naar de noordelijke ta. Toen was er weer noordoostelijk en toen weer een beetje naar de oostelijke hoeken ta. En dat had er toch wel heel mooi oppikt, maar je daar in de kiel zag, het Jereveen Alco Rijenga.
to be red, and violets to be blue. Why isn't my heart meant for you? My hands longing to touch you, but I can barely breathe. Story eyes that make me melt right in front of me. Lost in this world, I even get lost in this song. And when the lights go down, that is where I'll be found. This music's irresistible. Your voice makes my skin crawl. Innocent and pure, I guess you heard it all before. Mr. Inaccessible, will this ever change? One thing that remains the same, you're still a picture in a frame. Lost in this world, I even get lost in this song. And when the lights go down, that is where I'll be found. I get lost in this world. I get lost in your eyes. And when the lights go down, that's where I'll be found. Yeah, lost in this world, I get lost in your eyes. So when the lights go down, or am I the only one? Anouk, my last. Ik beziek je heel die mooi te scrollen, wie dan op 1, 2 en 3 lezen. Ja, dat was goed van midden net ervan. Mijn briefje is vol slijmvol en ik kan geen touw meer om vastknopen, Gjalt. Nou nee, zo'n spul is het soms hier en ik wel eens even. En wat ook wel heel mooi is bij deze boom, bij wie ze tonnen wij ben onder, daar zien we dat er zo nou en dan eens een PLI'tse loofdueltje binnen. Snits die even wat omheus ging, omdat Ljouw het omheus skaart, ja, en de wil je dan binnenste tonnen komen. Dat zie ik in het Vaarijn, dat Pieter Meter van Akkerum, dat ik bij Janne Waard die en dat Jereveen en ik omheus ging en dat Lemmer zei van ja, maar dan ging ik voor omheus. Waar gewoon zijn eigen vrije route daar, wie deze eerste 4 vaart, dat is gewoon wat zijn. En dan krijgen we een God Geertje, want hoe leidt de rest erheen? Ja, nou, dan kan Diana nou een skimbrief pakken en even een pennen en mooi schreeuwen. Op een eerste plakje luidt dus nog Pieter Meter van Akkerum. Tweede, Janne Waard. 3, Lemmer. 4, Waadzijn. 5, Jereveen. 6, Grauw. 7, Snits. 8, Ljouwert. 9, Langwaar. 10, Drachten. 11, Huzum. 12 de hele mannen, 13 Zuidwesthoeken en 14e luidt nog Dirk-Jan Rijenga met de Jouwer. Life is a moment in space when the dream is
Even een restpuntje in het programma met Barbra Streisand en The Woman in Love. Want we meidjes op voor een finale, Diana. Ja, en de band Brukkenbouwer die is drok aan het opbouwen hier in de studio. En die komen vanzelfs van de Jouwer. Ja, het ken nog. Die lezen vanzelfs achterom. Maar ja, kind die nog wat uitmaakt, zie ik, Gjeld. Nou ja, ik weet het net. We zijn Akrum en Jennewaard binnen op de onderwinse tonnen heen. En we varen hier nou even rustig naar de 7 Wolden, de stadkater. Want de startlijnen leidt er al in. De finishlijnen leidt er wel in. Alleen, ik zou nou net een vlaggen hingen. Dus ik weet nog net, als we nou finishing gaan, maar de finishlijnen leidt er wel in. We varen er een bedel. Gaan we finishen? Ja. Ja, we gaan finishen wat er zijn. Dus dan leidt Bols het nou van de onderwinse tonnen op de hele winse tonnen hier naar. En dan moet er nog in een vrij zwier kruisrek. Want leidt eigenlijk de finishlijnen leidt een beetje haast hetzelfde als dat in eerste instantie de startlijnen leiden. Hier ze vanmorgen ik zijn bij de routebespreking. Dus dan staat het nou leidt mij in het Kieltzog, Jennewaard, Akrum en dan een gatje Lemmer, het Jereveen en wat zijn die daar dan zitten. Dan krijgen we even een vrij groot gat grauw. Maar dat zal nog even, want de wind die zakken nog wat voort. De wind zakken wat voort, dus dat zit nog even op een dwarringwatje. Want ja, natuurlijk, je kan die finishlijnen net zomaar in één keer onschillen. Die leidt in de wind op, dus je moet er daar nog een paar slagjes in de meidje. Maar waar dat als eerste dwang gaat op bijna die finishlijnen, dat zal dan Pieter Meter van Akkerenbezen, mij in het Kieltzog Jennewaard. En wie had de hele media hebben die jongen op een langwaterwiel. De wind die wifkert dan wel eens alle kanten op. Dus je leidt net een hele soort rom ertussen. Dus het kan tussen deze beiden nog wel eens even spannend worden. Want we hebben wel een gatje, mij dan Lemmer. En wat zijn in het Jereveen? Deze trial is ik vlak bij elkaar. Maar kennen door de tussenfeiten dan aan mij elkaar in de veld gaan dat een van die oren trialen er bij komen kan. Dat maken we nog maar even aanwassen. Dus misschien kunnen we eerst nog even een plaatje of ze draaien. Hey brother, there's an endless road to rediscover. Hey sister, know the water's sweet but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. Hey brother, do you still believe in one another? Hey sister, do you still believe in love? I wonder. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. What if I'm far from home? Oh brother, I will hear you call. What if I lose it all? Oh sister, I will help you out. Oh, if the sky comes falling down for you. Avicii, mooi Hey Brother. Het zal nou echt even daar op de langwaardewiel. Gjeld. De finishlijnen leidt er heel mooi skraal in. En dan die Jennewaard natuurlijk nog wel even een onvalslagje van die tonnen van die hele winse tonnen waar in het kruisdrekje. Maar dan Pieter Meter zet hem even trouw en dan pakt die de kwartaline naar de finishlijnen daar. En dat weer dan het schot. Pieter Meter van Akrum, hier de eerste op de langwaterwiel. En dan moet Jennewaard nog even een stukje terug, omdat hij natuurlijk de onval die. En dan gaat die schiet die helemaal de onderkant van de finishlijn op. En dat weer het schot van Gerhard Pietersmeisje, bemanning van Jennewaard, die je tweede wordt. Dan zien we naar het verder, naar achteren ta. Hoe het daarheen leidt. Dan zien we dat Jereveen ik absoluut onval doet op Waardse Eind en op Lemmer. En kan die daar nog wat in beschutten? Het lijkt er even dat de wien even goed krijgen. Hij begint nou heel bot te kniepen, Malco Reinga. De fok die valt wat naar binnen. Dan kom je wat onder die finishlijnen. Kan er dan de finishlijnen wel onrennen? Dan lijkt het er dat er nou toch even bij de line del vallen. Maar dat er net onrennen kan. Lemmer, die natuurlijk zijn slag oud maken. Jerre, naar de Moneta. Wout zijn, die dat ik dingen hier. En dan kan Lemmer, kan dan natuurlijk de kwarte slag
Jere dichter op de startkotter, maar dan is die wien toch wel even smarrig, ja? Dan is die wien even smarrig en dan gaat zelfs Alco Rijnka met Jereveen gaat terug de wien heen. Dan kan Lemmer, kan dan het één likt het wel de line aanrennen. Dan likt het ik dat hij, maar dan komt hij natuurlijk wel bakboord aan. En dan zullen we dat Alco Rijnka van het Jereveen nou ik heel del houden met om achterwaarts eindel. En dan krijgt nou de Lemmer even weer wat een roemervlaagje, maar dan wordt de wien toch even skraler op die finishlijn, ja? Dan wordt er even skraler en dan tipt nou trots de wien geënt, zal dan toch Lemmer, zal dan een tweede plakje pakken. Dan kan dat wie het schot van Lemmer. Die gaat dus trots de wien, als een kon ze hem dan het in aanschielen. En dan gaat het nou nog tussen wat zijn. En dan Alco Rijnka van het Jereveen. Tussen de 4 en de 5 kan dan wat zijn. Kan dan die onderste lijn aanrennen, de onderste tonnen. Dan struwt hij hem ik in de wien op. Jereveen en ik, die leidt hem ik in de wien op. En dan is toch nog correct wat zijn. Even jusjes jeder als het Jereveen. Die dan 5e wordt. En die het uiteindelijk hier een heel mooi constant zielt had. Geertje, best u bij de winnaars? Ja, zelfs ben ik bij de winnaar. Hij steekt de Jerven in de loop. Jim Jerret wel. Ze binnen hier ook griezelig blied. Want dit is een mooie overwinning, Pieter. Dit is een geweldige overwinning, ja. Super top. Ja, gewoon geweldig. Dit hadden we echt weer even nodig met de man. Ja, je hebt hier het nodig. Je stier Nikkel heel goed. Oh. We moeten hier eventjes goed erom tekenen dat we net zien een boeion varen. Nou ja, we varen er ook al wat doorheen, maar goed. Ja, we moeten de kapper al bijhouden, want we zijn nog gewoon ontzielen, Pieter, hè? Ja, het had leuk dat de pers aan boord komt, maar dan ben je afleid en dan zie je maar weer, het kan eigenlijk niet. Nee, dat kan nou eens net. Maar vertel even over de wedstrijd. Je hebt hier een prachtige slag in dat kruisrek. Ja, de eerste loop pakte helemaal niet zo mooi uit. We zaten eigenlijk een beetje in het verdomhoekje, wel 5 door mijn ton heen. En we kwamen hier op die voor de winter ton aan. Ja, en dan gaat de man heel ruim om die ton heen met z'n vieren. Ja, eigenlijk de 2 buizen hebben eigenlijk helemaal geen recht meer. Maar ik denk, ik waag het ook niet. Ik ga er wel omheen. Ja, vervolgens dan sluit je weer aan. Maar lang weer prikt er nog wel tussen. En dan leg je onder het veld. En geen probleem. Ze staat er wel een stuk of 4, 5 over me heen. Ik zei, gadverdamme nog aan toe. En wat een klap maakt, ja, en die wind die skift gewoon heel erg. En ik heb iets gedaan wat de ander niet deed. Ik zei, het is alles of niets. En die pakt natuurlijk subliem uit. Hè. Dat was de slag. Ja, alles of niks en het waren alles. Het waren alles. Ja, het kon ook niks wezen. Maar ik was toch al niet tevreden aan de stand hoe klaar. Ik zei alles of niets. Nou, en hij pakte. We zagen hem bij de wal komen. Ik zei, die is van mij. Nou, we pakten alles. We waren 2 domme ton. En dan waren je hem nog wel even bedriegen, hè, terug in de waterskrijg. Ja, het zijn weer keuzes, hè. Lemmer komt weer opzetten. Erin de Woude zit erbij. Ja, en dan 2 man zie je allebei een andere richting gaan ze uit. Dan moet je een keuze maken. Ik zei, nou ja, ik zei eerst Erin de Woude maar. En ook een beetje verdedigen op Lemmer. Ja, Erin de Woude had even voordeel ervan. Maar kom nog gek over bakbord dwingen. Ja, koos er mooi even voor het zielen. Ja, en toen wachtte natuurlijk Pietersma op hoe ik het ton onderhalen zo. Maar ik denk, dat wacht maar op mij tot ik draaien wil. En hij draaide wat ik wou. En dan heb ik hem even teruggedwongen. En toen had ik hem te pakken. Winnen op Langwaarde, dat betekent feest, jong. Alweer feest, want juist vind ik heel gezellig bij je vangrailband. Ik heb me gisteren kostelijk vermaakt. Ik doe het vanavond weer. Ja, nou altijd als dat dros zet, dan wordt het morgen weer een hele mooie dag voor die. Lokweeske Pieter Meter. Hij is dus winnaar, Joet. Maar het Scootsie van Akerum. Super top dat we in zien worden. Ja, prachtig. En we hebben zelfs het Nijs van Fjouwerroer even uitgesteld. Want we wonen die finish en die eerste reactie van de winnaar Akerum even meenemen. Dadelijk, Harm, ze staan hier de haast klaar voor. Brückenbouwer. Oh, dat wordt even knallen. Het stof wordt uit alle boksen in Friesland hellen. En vanzelfs ik het Nijs van Fjouwerroeren. Graag tot dadelijk. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hilkema en Haima. Altijd een strak gazon? Dat kan met een robotmaaier van de Boer Drachten. Een robotmaaier is geschikt voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Robotmaaiers van de Boer Drachten. Voor uw gemak, gemakkelijk geregeld. Bakboord! Voor een Peugeot van Haima en Hilkema. Kijk voor alle merken robotmaaiers op deboerdrachten.nl. Kom ik naar Izinga Meubelen in Oosterwierum. Een van Frieslands grootste meubelzaken. Daar vind je de mooiste meubels en sleepkamers. Izinga stiert voor jong, trendy en klassiek. Mathieu Klasse meubels ha, je dan naar Izinga. Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië, al voor €499. Bij Dalstra Reizen, noem je het beste uit de bus. Mathieu Klasse meubels ha, je dan naar Izinga. Izingameubelen.nl.
Big girls, you are beautiful. De Kleerkost in Akrum. Big girls, you are beautiful. Voor de modebewuste vrouw met een maatje meer. Nu uitverkoop. Kijk op kleerkost.nl. Big girls, you are beautiful. Waar had het grootste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij. En komt de bewensingsconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen? Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Jij dan altijd op de tennissen? Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Mijn woonzorg Nederland. Loffelijk wij in Friesland. Was het vannacht te warm in bed? Nieuw van Tempoor. De Breeze matrascollectie die u niet alleen perfect ondersteunt, maar ook zorgt voor een koele nachtrust. Kom nou voor de Tempoor Breeze introductieactie naar Meulen en Baarsma. In Dokkum, Drachten, Ljouwert en Snits. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdernieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Tuinbestraten? Laat u heel goed inspireren en adviseren in de Hego Showtuin. Over bestratingen, tuinhuizen, veranda's, verlichting en nog veel meer. Hego in Hommers bij Sneek heeft heel veel keuze. Kijk zelf maar op hego-bv.nl of kom naar Hego. Hego, heel goed! Wat dan rookte net correct waarom van het Ameloon, mooi naar het scootje zien. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt een heerlijk stukje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziek je uit in het schap voor jouw supermerk. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels, waar deze tiegezinnige Sanusi wasmachine. Mij 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar 399 euro. Expert begrijpt het. Noffelijk fietsen door bosk en dun. Geniertjen op terras of strand. Dat is een dai-arrangement van Doeksen. Naar Skielge of Vlieland. Al vanaf zand een hele euro per persoon. Even ertussenuit in een hele orenvraat. Sjog op rederij-doeksen.nl. Ajo, lekker slet. Bennerie de boer, goed wat en het joer. Wat een frisse nu dag in design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kent de Aygo heel aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een oorkleur dak, dashboard, raamstiel, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strikbedak. Wiersma Tenten en Partyverhier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Check op wiersmatenten.nl. Je riede al 14 een Aygo van 129 euro in de maanden bij Tolman, Galema of Strikbedak. Het idee is dat Smilecore sterker bist. Dat er iemand is als verder was. En het mooie ook als Jost wat mogelijk is. En Smilecore om van de simmen te genieten. Om van alles te ondernemen. Smilecore sterker in Friesland. Rabobank. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot part van onze enorme collecties binnen Allprijs met kwartings die te opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Smilecore sterker. Rabobank. Sponsor van het SKS Koetsjesiel. Omroep Friesland. 92.2 FM. Jobboot met het NOS-journaal. Op vliegbasis Eindhoven zijn zojuist de 2 vliegtuigen geland met aan boord de stoffelijke resten van tenminste 74 slachtoffers van de vliegramp in Oekraïne. Net als gisteren, op de eerste dag van het transport vanuit Kharkov, worden alle kisten 1 voor 1 door dragers van de verschillende krijgsmachtsonderdelen uit de vliegtuigen gehaald en naar de lijkwagens gebracht. Ook voor vandaag zijn op het vliegveld nabestaanden uitgenodigd. Namens het kabinet zijn de ministers Schippers en Plasterk aanwezig.
Het protocol is gelijk aan gisteren. Dit betekent dat de kolonne onder politiebegeleiding naar de kazerne in Hilversum gaat. Daartoe worden opnieuw de snelwegen A2 en A27 afgesloten. Ook morgen en mogelijk zaterdag zullen transporten tussen Garkov en Eindhoven plaatsvinden om de overige slachtoffers naar Nederland te halen. Het kabinet lijkt aan te sturen op een internationale politiemissie bij de rampplekken in Oekraïne. Kamerleden krijgen vermoedelijk vandaag nog een brief waarin het kabinet laat weten dat het de mogelijkheid en de wenselijkheid van een bijdrage aan zo'n missie onderzoekt. Het kabinet zou werken aan een VN-resolutie die een bewapende missie naar de rampplek mogelijk moet maken. Op dit moment kunnen onderzoekers er niet veilig werken. De Europese Commissie heeft vergaande sancties tegen Rusland voorgesteld. De Commissie heeft een pakket strafmaatregelen op tafel gelegd waaruit de lidstaten nu een keuze kunnen maken. Over de inhoud van het pakket is niets bekendgemaakt. Wel is duidelijk dat de maatregelen veel verder gaan dan de sancties die tot nu toe zijn opgelegd. Het zou gaan om sancties die grote delen van de Russische economie platleggen. De lidstaten vergaderen op dit moment over het pakket. Een vliegtuig van de Algerijnse maatschappij Air Algérie is neergestort in Mali. Volgens onbevestigde berichten waren er 80 Fransen aan boord. Het toestel was vannacht met 116 inzittenden opgestegen in Burkina Faso en zou naar Algiers vliegen. Het is neergestort in de buurt van de stad Gao, waar de Nederlandse VN-militairen gelegerd zijn. In Mali zijn islamitische extremisten actief. Het weer, veel zon, maar in het oosten kans op een regen- of onweersbui. Het is 25 tot 28 graden. Vanaf morgen iets koeler en kans op meer buien, maar ook geregeld zon. Dit was het NOS Journaal. Bakboord voor een Peugeot van Hilkema en Haima. Dambeton. Verskate soorten van klinkers, trommelstien, siertegels en siergrind. Ek voor een soort handel als betonplaten, keerwanden. Al met al een soort handel. Ienij, tweede soort en broekt. Sjog op dambeton.nl of kom del. Onder Spiekerboor in Akrum. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolvergeer en bespaar je een soort hield. Een grutpad van onze enorme collecties binnen opprijs, maar kwartings die te opbrengen kunnen, op maar liefst 68%. Wiersma Tenten en Partyverrier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Surf op wiersmatenten.nl. Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hij. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd, inboeten post en Jervin. Werktijd, kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boeten gewoon bureau. Met Kees van Allsafe. Roy, krijg je morgen die 50.000 oranje juichpakken binnen? Donders, dat is net iets te laat. Die heb je voorlopig even niet nodig. Gelukkig hebben we bij Allsafe mini-opslag tijdelijke extra ruimte. Allsafe mini-opslag geeft ruimte. Het roze van de wien. Varre, maar een broers van de kop. Van scootjevaartochten en orensiegel en groepsevenementen van 1 of meer dagen. Recreatiepark, wettersport en partycentrum De Kuilart in Koudem. Ek voor relatiebeheer, personeels- en familiefeesten. De Kuilart, dat alles mogelijk is. Meer informatie? groepsevenementen.com. Ontjen op De Kuilart in Koudem. De goedkoopste verhuisdozen van Nederland koop je bij goedkopeverhuisdoos.nl. Wat een frisse nu dag in design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kent de Aygo helemaal aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een oorkleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strikbedacht. Ajo, lekker slet. Bennerie de boer, goed en het joer. Je riede al 14 een Aygo van €129 in de maanden bij Tolman, Galema of Strikbedacht. Waar had het grutste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij en komt de bewensingsconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Met 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €390. Expert begrijpt het. Mijn woonzorg Nederland. Loffelijk wij in Friesland.
Goddank de Lietse elektrische apparaten. Kerst ze inleveren bij de Milieustritter of bij de winkeldesk wat Nijskepers. In Leeuwarden kerst ze ook dichtbij kwijt. In de Recycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Sjog op recycle.nl/Leeuwarden. De opruiming van Lippenwonen is weer een feit. Nou toplege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gedienden, raambeklaaien, vlierkleden, laminaat, hout en PVC-vleren om kwart te gaan. Al uw mooie geword, mat voort. Nou met kwattingen voor Holland 75%. Sjog uit de Vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de pensioendealers Hielkema en Haima. Simmer in Friesland. Met Harm Wijstra en Diana de Groot. Ze wienen toch een fusie verdwoen, maar de meiwerkers konden daar net mee lipje. En dus is radio markant waarom in Snits. We praten vanzelfs na over de 5e wedstrijd van het SKS Koetsjesiel. De wedstrijd bij Langwaar. En live muziek is er van de Jousterband Brückenbauer. Maar eerst het waar in het kwad. Hier is Piet Paulusma. Stadig komt er meer bewolking, maar het blijft nog wel warm. En vanuit het oosten en noordoosten komen wat rein- en tongerbuien dus kant op. Maar ik denk dat ze dus net helje. En dan hebben wij hier nog temperaturen om bij de 22, 23 graden. En van 18 graden of zonnetje of 18. En dan is het nog altijd een warm voor de tijd voor dier. Ja, en hoe dat nou morgen en in het weekend uitpakt, meer daarover. Hoor. Vanmiddag weer een prachtige schilderij op de Langwaarderwiel. Gjalt de Jong zet het voor u op een richtje. Zeker een prachtige schilderij. En krijgt voor de finish zakken de win even heel voort. Elsenien is ongeveer in een lietse 4 minuten uit de finish in de kam. En na de finish nog weer een beetje weer rond ben. En iedereen in zijn plakje weer bij de skipphone hebben. Helpt de win, zuiver jusjes weer wat aan. En op die finishline van het onderhelling van de hele winse tonnen. Na de finishline daar weer er zeker nog wat duel. Dat de ene probeert toch nog krijgt een plakje op te scoren. Dat hebben we zien natuurlijk bij de eerste 4. Maar het jouwt een dijklassement verjuwt on dat Akkerum 0,9 krijgt, dus die als eerste jood. Tweede, Jennewoord. Derde, Lemmer. Vierde, Woordzijn. Vijfde, het Jereveen. Dit jood heel mooi constant zield had. Zesde, Grauw, zonder Snits. Achtste, Ljouwert. En dan op een 9e plakje Langwaar op het eigen thuiswetter. Die het eerst heel mooi bij de staat ziet, maar later toch even een beetje zitten moest. Dan op nummer 10 de hele mannen. Die dus eindelijk als het best uit de stad weer kwam. Maar heel dan laat zien een plakje te wijszakken weer. Drachten op een oude plakje. De Zuidwesthoeken Tolve. Huzem Tredjen. En Vietje. De Jouwer. Die even een rondje draaien moest. En daardoor achter ons sluiten moest. Toch een beetje teleurstelling dan je bij de heren van Brückenbauer. Hè? Ze zijn wel als laatste eindigen. Ze wonnen huis. Ze wonnen huis. Ze spelen vanmiddag ik net live meer. Ja, spietig. Dan worden er vanzelfs altijd reacties hellen bij de verskate skippers. We hebben Pieter Meter al die het super top vond dat er als eerste door de finish kwam. Maar hoe is het maar de orenskippers, Geertje? Ik ben bij tegen Klaas van der Meulen van Wat Zijn. Die hebben nog net jet in deze SKS-serie van 2014. Omdat het een beetje een onopvallende skipper is. En Cecile, ik wat onopvallend, maar toch wel heel goed tegen Klaas. Je hebben Jood fantastisch goed zield en via de plak hellen. Ja, nee, Jood fantastisch. Dat is... We hebben een beetje mazzel aan bij die ene shift. En de oren, daar hingen we eigenlijk nog wat meer dus heliken, maar dat hebben we niet hier. Maar voor lang blijven we bij vierde worden en dat is fantastisch. Ja, soms heb je hele grote wisselingen. En je ben ik wel wat wisselen van plakje, 3 en 5 hemline. Maar toch wel redelijk stabiel daar in de voorrij maaisield. En ik zei een beetje onopvallend. En dan geniet een beetje en daar hoor ik wel van, zei dan. Ja, ik ben wel wat een rustige jongen, rustige skipper. En rustig boord is echt heel belangrijk. Dus nee, dat hoor ik wel van je. Vorig jaar debuteerde als skipper op het Wassijn-discussie. Ik heb het idee dat het dit hier toch wel volle beter gaat. Ja, vorig jaar weer alles voor het eerst natuurlijk. En nee, en helemaal mijn hudde wien ging toen helemaal niet goed. En hebben een beeld op train van het hier. We hebben een beeld wien hand en samen met de ploeg. En dat gaat fantastisch met de ploeg. Dat is, daar ben we nog wel klaar voor. Maar je moet dat jezelf weer gunnen, hè? Zo'n leren hier. En hier dat het net zozeer gaat om de resultaten, maar om het leren.
Ja, tuurlijk, het eerste hier, dat is heel bijzonder. Er komt zoveel op jou en dan is het niet eens het ziel zelf, maar randverschijnselen, horen dingen met de ploeg. Zoals ik. Ja, zoals do, ja. En dat is alle keer naaien, dat maakt het alle keer wel indruk. Dus, en dan heb je dat alle keer in de hand en dan gaat het wat stuk knoffelijker. Heb je een doelstelling voor dit hier? Ja, we wonen sowieso de dubbele cijfers en eigenlijk wel een beetje hegen. Dus, Staat het nou, Git, zet je hem op een goede koers? Ja, dit wat verst houden. Dan gaat het mooi. Ja, je twakker wat een mindere klassering hoor, twakker halfde, maar verder gaat het echt onopvallend, maar wel goed in de middenmoot. Ja, onopvallend goed. Nou, dat is juist leuk. Nee, het gaat lekker. De ploeg doet het hartstikke goed, fantastisch. En we zijn goed op elkaar inspelen. Dus nee, het gaat mooi. Ik denk dat wij daar nog wel eens, ik bij de eerste trein, misschien ik nog wel eens een eerste plakje. Dan kom ik sowieso weer bij hem aan boord. Nou, dat best van harte welkom. Dat weet ik. Dit weer tegen Klaas van der Meulen. Het is een heel mooi vierde plakje bij Langwaar. De skipper van Boat zijn, wie dat. De Snitser radiostuurder, Radio Markant, is stuurt zo'n Joert Weruit. Vanuit de bibliotheek in Snits we de programma's maken die het via internet te jaren binnen. Twee link de stuurder op in Radio Zuidwest, de fusiestuurder van de gemeente Zuidwest-Friesland. En daarmee verdoen uiteindelijk ook de Snitser Studio. Een soort Markant mijwerkers koenen daar Liekbos net mee libje. Liekos de nieuwe Radio Markant voorzitter Ronald van der Pol. In januari, of begin dit jaar, hebben ze de studio bij ons in Sneek gesloten. Wat voor onze medewerkers zou betekenen dat ze naar Koudem toe moesten om een programma te maken. Nou, daar hebben we heel veel een stokje voor gestoken. En toen hield het avontuur voor ons in Sneek op. En een paar maanden geleden kwamen we een keer bij elkaar op het Mareltje en toen hebben we gezegd van ja, eigenlijk wel jammer dat onze hobby nou niet meer uitgevoerd kan worden. Nou ja, en toen kwam het idee van ja, Markant is toch vrij. Zowel op internet als naam bij de KVK. We gaan het gewoon doen. Dus ja, zo is het begonnen weer. Maar je zit nou net in de ether. Je zit alleen maar op internet? Klopt, ja. Ja, er is voor elke gemeente is er maar 1 vergunning voor een lokale omroep. Nou ja, die ligt dus in Koudem. Dus ja, voor ons is het heel simpel. De enige manier om uit te zenden is via internet. Maar kijk, met de mogelijkheden van tegenwoordig. Er is zoveel mogelijk. Je kan het op een app luisteren, op een mobiel, internet, laptop. Het is allemaal heel makkelijk tegenwoordig met die technieken. Ja, want je hem uiteindelijk bij mij de uitsturing, dus alleen nog op internet. Komen er dan wel wat harkers op hoor? Ja, dat is dus de grote vraag. Wij hebben gezegd van ja, we gaan dit eerst een jaartje aanzien. Valt het tegen, nou dan houdt het feest op. En wordt het een succes, ja dan gaat het gewoon door. Dan gaan we gewoon verder met waar we goed in zijn. Ja, want je kreeg dus geen centen van de gemeente, like als de Radio Zuidwest. Nee, klopt. En dat zorgt ervoor dat we creatief moeten zijn. Vandaar dat we een leuke samenwerking hebben gestart met de bibliotheek. Zij hebben voor ons een locatie geregeld, een kantoortje in het pand van de bibliotheek in Sneek. Wij kunnen daar gebruik van maken en in ruil daarvoor promoten wij de bibliotheek.